Dames en heren, hier in de zaal, dames en heren, thuis, van harte welkom bij het verkiezingsdebat van Venray. Ja, ik heb er wel zin in, Arnold. Ja? Ik heb ontzettend veel zin in. We gaan er een mooie avond van maken vanavond. Een mooie avond waar we alle 8 de lijsttrekkers gaan zien. Alle 8 de lijsttrekkers komen zo meteen voorbij, waarmee we het debat gaan voeren, het debat van Venray. Ja, en we staan inderdaad hier in de bolzaal. In de bolzaal bij de Schouwburg. En deze avond wordt georganiseerd door de 3 samenwerkende serviceclubs. De Rotary, de Lions en de Kiwanis Club. Maar dat hebben we niet kunnen doen zonder medewerking van onze sponsoren, Schouwburg, Venray, de Bol Accountants en dan hebben we de... Graaf nog even, dan komen we er zo meteen op terug. Mijn naam is in ieder geval Tom Vaassen. Ik mag vanavond samen met Arnold Timms dit debat leiden. We hebben er, ja inderdaad zoals gezegd, heel veel zin in om het samen te gaan doen. Maar niet alleen wij gaan met de lijsttrekkers in gesprek. Ook hebben we vragen aan jullie natuurlijk. Dat doen we zo, dat we de zaal in kunnen lopen. We hebben ook nog een assistent daarvoor, daar komen we later nog even terug. Hè? Iemand die ons kan helpen daarmee. Maar dat doen we ook met de mensen thuis. Want mensen die thuis zijn, die kunnen ook via Mentimeter deelnemen. En als je dus op het scherm kijkt, achter je, dan zie je al dat we een Mentimeter peiling open hebben staan. En die peiling, daar kun je meedoen, nu al. Je kunt meedoen door naar menti.com te gaan op je telefoon. En je vult dan de code in 84, kijk even achter mij, 84124158. En op die manier kun je ook jouw stem uitbrengen, in ieder geval hoe je er nu voor staat. Dus hoe je er nu over denkt. Ja, Arnold, het programma van de avond. Misschien wel goed om heel even daar iets over te zeggen. Nou, laten we dan beginnen. We gaan dadelijk onze lijsttrekkers gaan introduceren. Dus daar komen vanuit achter de coulissen komen ze 1 voor 1 naar voren. Doen we een korte introductie met een kleine vraag. Precies. En we gaan het hebben vanavond over 3 hoofditems. 3 thema's die centraal staan. En dat zijn de 3 thema's wonen en verduurzaming, agrarische sector en het buitengebied en bestuurlijke vernieuwing. Daar gaan we stap voor stap doorheen. En ook de pitch, of ook de lijsttrekkers hebben de kans om echt een soort van powerpitch te doen. Hè? Zichzelf. Je hoort ze trouwens al hoesten op de achtergrond. Dat klinkt... spanning, dat is spanning. Pure spanning. In ieder geval kunnen ze zichzelf proberen te verkopen natuurlijk, voor hier in de zaal, maar ook via de camera. Ieder thema gaan we natuurlijk een beetje inleiden, met een korte inleiding. En daarna krijgen we wat informatie van de verschillende lijsttrekkers, hoe zij er naar kijken. Ja, en ik ben zo meteen wel heel benieuwd wat er in de Mentimeter staat. Ja, nog één klein dingetje. Ja. Want naast dat ze een argument geven op de verschillende stellingen, gaan ze ook zichzelf pitchen. En dat doen ze op een bijzondere manier. Samen met de bibliotheek Venray hebben we gevraagd om dat op een hele eenvoudige manier, in heel eenvoudig taal, maar ook op een hele langzame wijze, zodat ook mensen, de laaggeletterden, die dat makkelijk kunnen volgen. Dus zullen we daar ook knippen, deze informatie. En die informatie gaan we dadelijk ook delen met deze groep van mensen. Precies. En dat vonden wij een super mooie en goede vraag van BiblioNu. Want daarmee wordt ook die doelgroep en die mensen hier in onze samenleving ook bediend om goed te weten op wie zij gaan stemmen. We gaan beginnen. We gaan beginnen. Ik ga de eerste persoon introduceren. En de eerste persoon is een van de langst dienende van het gezelschap van vanavond. En hij is onze eerste lijsttrekker die we gaan introduceren. Hij is leraar Duits en Nederlands en geboren en getogen in Venray. Hij houdt van hardlopen. Beweging in je lijf is beweging in je brein. Dat is wel iets wat op hem van toepassing is. En hij wil er ook voor zorgen dat iedereen hier prettig kan wonen en werken in Venray. Om dit mogelijk te maken is onder andere een grote inhaalslag in woningbouw nodig, zegt hij. En hij ziet zichzelf als een betrouwbare politicus. Iemand waar we op en nu ook mee kunnen gaan bouwen. Mag ik een applaus voor de lijsttrekker van de PvdA, Henk Bisschops. Ja, Henk, toch heel even een vraagje voor jou, want hoe lang loop je nou inmiddels mee? 66 jaar, maar niet in de politiek. Maar je bent inderdaad al een van de langstdienenden hier vanavond. Ik weet niet, ja. Hij doet het gewoon. Hij doet het gewoon, heel mooi. Heb je bent er een paar jaar tussenuit geweest? Nou, ik zit sinds 1995 in de politiek. Maar ik heb nu 4 termijnen in de raad gezeten in totaal, dus 16 jaar. En ik hoop eigenlijk weer gekozen te worden om nog een mooie 5e termijn dan vast te popelen voor de volgende. Zeker weten, zeker weten. Volgende Arnold. Goed. Ik wil graag introduceren, geboren en getogen in Venray, werkzaam op het gebied van vitaliteit en gezondheid, houdt de volgende lijsttrekker van aardappels in de vorm van friet.
Hij viert al ruim 40 jaar carnaval met zijn vriendengroep en heeft daarom de afgelopen vastelovend gekozen voor een Superman-pak. Samen met vrienden en daarmee de foto's van de afgelopen 40 jaar. Hij is een verbinder en wil koesteren en beschermen wat we samen hebben opgebouwd als hechte gemeenschap. Er voor elkaar zijn en voor elkaar klaarstaan. Vanavond staat een microfoon aan voor hem. Mag ik een applaus voor de voorzitter van Venray Lokaal, Harold Stevens. Harold, wat is er nodig voor een vitale politiek in Venray? Voor een vitale politiek in Venray, wat daarvoor nodig is. Dat we met z'n allen gezonder gaan eten, gezonder gaan leuke dingen gaan doen vooral. Lekker ontspannen. Dus, ja. En gezonder drinken met water. En gezonder drinken met water. Nou, hartstikke goed, dankjewel. Ja, alsjeblieft. Als iemand zichzelf ziet als een behoorlijk ingeburgerd in Venray, is het wel de volgende lijsttrekker. Hij woont inmiddels alweer 25 jaar in Venray en is volop sociaal betrokken bij Euterpe en een van de organiserende partijen van vanavond, de Kiwanis. Hij is gedreven om maatschappelijke doelen te bereiken en zou dit ook graag in het gemeentebestuur uitvoeren. Vastelovend viert hij stevast als Heino, ziet zichzelf als een verbinder, is nieuw in de politiek, waar hij veel kansen ziet. Pragmatische politiek bedrijven en bestuurlijk vernieuwen, dat is waar hij voor gaat. De lijsttrekker van de VVD. Mag ik een applaus voor Wim de Schrijver? Ja, Wim, toch, je bent nieuw in de politiek, maar je loopt alweer een paar debatten mee. Zullen we dat zeggen? Aan de zijlijn. Aan de zijlijn. Maar toch, je hebt al wel wat geleerd, neem ik aan. Wat is het eerste wat je geleerd hebt, Wim? Dat het allemaal anders gaat dan dat ik van tevoren dacht. Kijk, dat is heel veel moet leren. Het gaat anders dan van tevoren gedacht. Goed. Een hovenier in hart en nieren. Inmiddels gepensioneerd en opa geworden van een kleine spruit. Hij noemt zichzelf aanspreekbaar en heeft als voormalig voorzitter van het dorpsradenoverleg volop kennis en ervaring opgedaan wat er speelt in de gemeenschap. Samen doelen nastreven is waar hij voor gaat en hij ziet Venray over 10 jaar als een gezondere en aangenamere leef- en werkomgeving. Hij houdt van de seizoensgroenten, met uitzondering van witlof. Mag ik een applaus voor de man met de groene vingers, lijsttrekker van de D66, Theo Zegers. Theo, een man van D66, jij kiest niet voor een groene groente, maar voor witlof, wat je niet lust. Ja, dat is wel logisch, denk ik. Dus dat is een volstrekt logisch. Ik zou wel voor groene groente gaan en niet voor de witte groente. Dus dat is een heel logische keuze, denk ik. Kijk, daar heb je de combinatie zelf te pakken. Ja, oké, dankjewel. 2 boterhammen. Als de volgende lijsttrekker denkt aan zijn favoriete ontbijt, dan zijn het 2 boterhammen. Natuurlijk zijn wij wel benieuwd wat er opgesmeerd wordt. Komen we zo op terug. Maar een sociale gemeente waar iedereen meetelt is zijn motto. Als we hem mogen beschrijven wie hij is, dan is hij vooral zichzelf. Geen gedraai, maar duidelijk maken waar het over gaat. Hij wandelt en fietst en staat graag eens te popelen om hier het debat te gaan voeren. Mag ik een applaus voor de lijsttrekker van de SP, Jan Hendricks. Jan, je had er al even over na kunnen denken, hè? Op die 2 boterhammen, wat smeer je dan het liefst? Nou, 1 boterham gaat zeker met kaas. En de andere gaat middendoor. En dan gaat er eentje met gemberjam. En de andere nog wat harder. We leren toch wel lijsttrekkers kennen op deze manier, hè? Top, dankjewel. Heel goed. Goed, een echte Venrayenaar met een herkenbare smaak. Zijn favoriete ontbijt zijn 2 witte boterhammen met flink wat roomboter en hagelslag. Werkzaam bij Match en het Toon Hermanshuis en in zijn vrije tijd voetbalscheidsrechter en volop betrokken bij SV Venray. Sinds 2002, ja, dat is ruim 20 jaar, betrokken bij Samenwerking Venray. Mag ik een applaus voor Martin Leenders. Martin, 20 jaar en het kriebelt nog steeds. Het kriebelt nog steeds, ja, zeker. En wat drijft je daar nou in? Je kunt aan de zijlijn blijven staan en zeggen dat alles anders moet. Of je zorgt je onderdeel maakt van het orgaan dat beslissingen neemt. Nou, wij gaan het vanavond allemaal horen. Ze is de enige vrouwelijke lijsttrekker. Hier in Venray in ieder geval. Inmiddels ruime ervaring in politiek Venray als wethouder. Maar ook enorm roerige tijd achter de rug. Voelt zich betrokken in de streek. Maar ziet ook steeds meer tegenstellingen. Ze is strijdbaar en heeft de handschoen opgepakt om als lijsttrekker van het CDA, om het CDA weer de grootste te gaan maken in Venray. Als ze dat voor elkaar krijgt, ziet ze in 10 jaar in Venray voor zich
wat leidend wordt in innovatie rondom agro, zorg en logistiek. Kunst en cultuur staat prominent op de Euregio-kaart en heel Nederland en Europa kent Venray. Haar dag start ze het liefst met yoghurt en fruit om met volle energie voor Venray en de dorpen actief te zijn. Mag ik een applaus voor de lijsttrekker van het CDA, Anne Thiele. Anne, ja, ik kan het niet laten. In heel Nederland en in heel Europa staat Venray straks bekend. Zover zijn we nog niet, hè? Maar wat is daarvoor nodig? Wat daarvoor nodig is in ieder geval een heleboel daadkracht, energie en lef. Kijk. Lef om de dingen waar we goed in zijn ook te durven uitnutten. Top, dankjewel. Goed, onze laatste kandidaat voor vanavond. Politiek ervaren in Venray vanaf 2015 en sinds de verkiezingen zijn eigen partij. 54 jaar, woont in het buitengebied van Leunen en is de politiek ingerold door een gevoel van weerstand, verbazing en ongeloof over de groeiende intensieve veehouderij. Waarom staat niemand op, was zijn vraag. Hij heeft ervaren dat er in de politiek meer te beleven valt en interessante uitdagingen zijn en zijn kans gegrepen om te strijden voor een groen en sociaal Venray. Hij is als lijsttrekker de enige die 3 honden heeft, graag sport in zijn vrije tijd en ziet Venray over 10 jaar als een aantrekkelijkere, groenere en socialere gemeente. Het is tijd voor de lijsttrekker van GroenLinks, André van Maarschalkerwaard. Ja, die kwam er in één keer uit. André, je bent betrokken bij meerdere partijen voordat je bij GroenLinks oprichtte. Waarom gaat het nu wel lukken? Nou, daar impliceer je mee dat de vorige keer niet. Nou, maar het eigen partij daarin. Nou, ik heb maar 1 keer de overstap gemaakt en dat was van D66 naar GroenLinks. En voor de GroenLinksers was er toen nog geen plek om naartoe te gaan. En ja, ik heb toen mijn plek gevonden bij een lokale partij. En ja, nu gaan we toch onder de echte GroenLinks vlag proberen. Nou, dankjewel. Top. Nou, ze staan allemaal op een rijtje, dames en heren. En ze hebben er zin in. Fijn dat jullie er ook allemaal zijn. En ja, we staan te popelen. Ook wij staan te popelen, Arnold. Maar ik ben ook wel heel benieuwd wat er zoal allemaal gestemd is. Oh, de Mentimeter. We gaan naar de Mentimeter. Zullen we de regie eens even vragen om de resultaten van 89 stemmen te laten zien voor deze nulmeting? Kijk, nou, de VVD komt er... Wim heeft heel veel fans meegenomen. Misschien de halve partij had ook een grote lijst. We zien het allemaal in de zaal. De andere flank, het CDA, heeft ook een flinke... Het is een nulmetingen, Arnold. Dus we hebben nu even gemeen van hoe het er nu voor staat. We hebben tenminste 1 stem en die hebben we nog niet. Die kan nog het verschil gaan maken dadelijk. Arnold, ik zei al, we hebben een assistent meegenomen, hè? Ja. Als ik zeg, ik ben Tom, wat zeggen jullie dan? Klopt. Maar als ik zeg Tom, wat denk je dan als eerste aan? Aan Jerry. Ik heb een assistent meegenomen, ik ben Tom, dit is Jerry. En Jerry is een microfoon en die kan ik gooien. En dat betekent, er was namelijk, ja, die niet hard. Het is van foam, dus dat valt allemaal mee. Maar deze microfoon, daar kan ik in ieder geval met jullie mee ook communiceren. Dus ik vind het wel leuk, wie heeft zojuist niks ingevuld, omdat er in ieder geval, dat de keuze er nog niet tussen staat. Wie is een zwevende kiezer? Een zwevende kiezer inderdaad. Meerdere zwevende kiezers? Er is niet heel veel te verdienen vanavond. Dat is toch wel duidelijk. Een paar zwevende kiezers. Ik ga deze in ieder geval naar jou toesturen. Ja, nog meer. In ieder geval nummer 4. Oh, maar heb je... Oh, oké. Ja, dat is... Ja, dat maak ik niet meer zo vaak mee trouwens. Dat ik iemand in de zaal zit die... Ja, die zijn er dus nog steeds. Ja, dat kan. Dat is ook helemaal prima. Maar dan ga ik toch even naar jou toe. Jij mag hem vangen, als je dat... ja. En dan mag je ze hier inspreken. Kijk eens hier, alsjeblieft. Goed. Vertel even, wie ben je? Als het goed is, doet hij het. Dirk? Dirk? Ja? Hij doet... Ik ben Peter Moren. Peter? Moren. Heel goed, Peter. Hey Peter, jij bent nog aan het zweven, zei je. Ja. Tussen welke partijen? Tussen de 8 partijen. Maakt er tegenwoordig in de raad niet heel veel uit. Dus eigenlijk bij de raad van 7 en 1 daarnaast, maar... Nou, als Henk vandaag zijn boodschap goed verkoopt, dan stem ik op Lizzie. Ik vind het namelijk... Dat is duidelijk in ieder geval. Ja, okay. Nou, ik vind het namelijk ik vind het nogal een mannenbusiness hier. Dus, ja, dat valt wel op, hè? Het aantal vrouwen is zeer sterk onder... Ja, in de zaal is de verhouding aanzienlijk beter dan bij de lijsttrekkers. Dus dames,
Er zijn misschien allemaal kansen om weer aan te sluiten bij een van jullie partijen. Goed. Mag ik hem weer teruggooien? Ja, dankjewel. Wie zat er nog meer? Een paar mensen nog die ook nog zwevend waren. Was jij ook zwevend? Of wie is er nog meer zwevend? Ja. Hop, alsjeblieft. Vertel, wie ben je? Ik ben Edward Plas. Edward Plas. Edward Plas. Vertel Edward, wat is voor jou een belangrijk element en waar ga je op letten vanavond om jouw keuze ook te kunnen gaan maken? Nou, ik sta er helemaal blanco in. Ja. Ik heb geen flauw idee wat de programma's van de dames en heren zijn. Ik heb nog niks gelezen. Niks? Nee. Landelijk weet je wel zo'n beetje waar het heen gaat altijd, maar lokaal neig ik toch naar een bepaald speerpunt. Hè? Ja. Dus als ik last heb van een bepaalde parkeerplaats voor mijn deur, er is een partij die zegt, nou ik zorg dat die weg is, dan stem ik daarop. Dus het heeft met name op... Zo werkt dat dus. Een redelijk ambitieniveau, Edward. Nou ja, landelijk. Maar inderdaad, je gaat kijken van hoe kun je met elkaar dat contact... Je staat er dichterbij. Maar misschien ook voor de lijsttrekkers. Ik denk dat het echt van belang is van... dat gaan we daar ook proberen in het debat helder te krijgen. Wat kunnen jullie nu betekenen op deze thema's voor ons als burgers? Want dat is eigenlijk altijd een beetje onduidelijk. Hè? Voor ons is het landelijk is allemaal dat snappen we net beter. Maar de uitdaging zit er eigenlijk vooral in, wat kunnen jullie doen voor ons? En waar zitten nou de verschillen tussen de verschillende partijen? Dat willen we eigenlijk helder krijgen, zodat zelfs Edward vandaag een keuze kan maken tussen de lokale partijen. Goed, mag ik hem terug, Edward? Dankjewel, top. Goed, we gaan van start, Arnold. Ja, trouwens, Arnold, Edward zegt over verkiezingsprogramma's, laatste puntje. Wij hebben ook alle verkiezingsprogramma's gezien. Zeker. En jij had ze nog, voor jou was het de eerste keer. Ja, ik zeg wel wat over Edward, maar ik heb ook in al die jaren, het is het eerste dat ik alle verkiezingsprogramma's gelezen heb. En hoe vond je het? Ik vond het echt interessant om te lezen. Ik moet ook zeggen, ik vond ze allemaal goed. Je vond het gewoon leuk, hè? Ik vond de D66 qua layouting en qua presentatie, vond ik echt er in die zin wat uitspringen. Dus moet je eens naar kijken wat, vond ik meteen inspiratie. Echt van complimenten daarvoor. Heel goed. En niet dat ik daar een speciale voorkeur voor D66 heb, maar puur de presentatie van het partijprogramma. Ook mooi. Arnold, we gaan starten met powerpitches. En dat betekent dat wij zometeen hier op deze stip in het centrum één van de lijsttrekkers gaan zien. De eerste lijsttrekker. En die ga ik zo meteen naar voren vragen. En deze lijsttrekker zal inderdaad ervoor zorgen dat hij binnen 1 minuut, en misschien dat de regie de timer alvast kan klaarzetten, 1 minuut wordt er een powerpitch verzorgd om inderdaad, hem of haar, maar ook de partij, om die soort van te verkopen. En de eerste persoon die dat gaat worden is Jan Hendricks. En Jan, ik ben even benieuwd, heb jij een microfoon? Je mag je eigen microfoon meenemen? Wil jij een standaard staat voor je klaar? Kijk, top. En ik zou zeggen, als de... Ik zeg een pitch. Take it away. Hallo, goedenavond. De kernwaarden van de SP die zijn menselijke waardigheid, gelijkwaardigheid van mensen en solidariteit. En daar staat de SP landelijk, plaatselijk en uiteraard ook ikzelf voor. De speerpunten daarom voor Venray zijn een sociaal Venray, de armoede bestrijden. Iedereen moet kunnen meedoen. Betaalbaar wonen is heel belangrijk. En panden zijn om in te wonen en niet om mee te speculeren. Een drastische vermindering van de veestapel. Met wel een goede compensatie voor de boeren. En goede zorg. Betaalbaar voor iedereen. Iedereen moet mee kunnen doen en die hap komt terug naar Venray. Dat en veel meer is waar de SP voor staat. En zowel binnen als buiten de gemeenteraad. Want wij komen ook buiten verkiezingstijd 4 jaar lang altijd naar de mensen toe die daar behoefte aan hebben. En zij met hun zullen we opkomen voor hun Mag ik belang. een applaus voor Jan Hendricks, dames en heren. En je mag je microfoon meenemen inderdaad. De volgende is van het CDA, Anne Thiele. Jij wil die? Thiele? Oh, neem ik hem even voor je mee. Kijk. De timer staat klaar, Anne. The floor is yours. Dankjewel. Een Venray, waarin we met respect samenleven. Waarin fatsoen iets is wat we doen. Waarin onze economie en ons buitengebied floreert. We naar elkaar omkijken. Ieders talenten kunnen waarmaken en ons verenigingsleven volop bloeit. Daarvoor gaat het CDA Venray de komende jaren hard aan het werk.
En dat doen wij met een heel nieuw, jong en fris team. Mijn naam is Anne Thiele en ik mag lijsttrekker zijn van het CDA Venray. En samen met onze lokale kandidaten, die ieder sterk zijn op onze lokale thema's, gaan wij de komende jaren aan de slag voor een sterk Venray. Dank u wel. Applaus van Anne Thiele. De volgende die ik graag naar voren vraag is Wim de Schrijver. Wim. Mag ik wegleggen? Heel goed. Het vertrouwen in de politiek is laag. En ik moet eerlijk zeggen dat een aantal jaar geleden ik ook dacht aan de zijkant, van kan dat niet beter, kan dat niet anders? En daarom heb ik besloten om zelf ermee aan de slag te gaan. Ik ben Wim de Schrijver van VVD Venray. Ik ben er trots op de nummer 1 te zijn van een sterk team van kandidaten. Mannen en vrouwen, van jong tot oud, uit onze dorpen en de wijken. Mensen die allemaal aan het trappelen zijn om hun best te doen voor een nog beter Venray. Wij willen ervoor zorgen dat we een prettige en veilige leefomgeving houden. Met genoeg groen en voorzieningen in de buurt. Waar de straten schoon zijn en waar onze kinderen veilig naar school kunnen gaan. Dat goed blijft wat goed is. En beter wordt wat beter moet. Samen voor Venray. Kies de VVD. Applaus voor Wim de Schrijver, dames en heren. Helder. Ja, goed. Wat zeg je, Arnold? Dan gaan we nu het eerste thema inluiden. Eerste thema: wonen en duurzaamheid. Een ambitie is om in 2030 in Venray groen en sociaal te kunnen wonen. Alle inwoners beschikken dan in elke levensfase over een passende woonvorm die bijdraagt aan een sociaal krachtige naaste omgeving. In de komende jaren zal het aantal huishoudens sterk stijgen door onder andere de verdere vergrijzing van de bevolking, de toenemende behoefte aan woningen voor internationale werknemers, asielzoekers, statushouders en voor kwetsbare inwoners van onder meer de GGZ-instellingen, met een kleine of grotere zorgvraag. En dan is er nog niet gesproken over de verwachte vluchtelingenstroom uit de Oekraïne. Door de ontwikkeling van de huizenprijzen komen starters niet aan geschikte woonruimte en stagneert de doorstroom. Ook willen we aantrekkelijk zijn en blijven voor hooggekwalificeerde medewerkers, welke nodig zijn in een kennisintensieve maatschappij. In Venray zijn ruim 19.000 woningen, waarvan 75% een milieulabel A hebben. Vanuit de regering worden grote bedragen gereserveerd voor het verduurzamen van de woningen, waaronder het energetisch verbeteren van de bestaande woningen en het realiseren van de energietransitie. Ook het bouwen van woningen is een uitdaging. Door de toenemende krapte op de arbeidsmarkt, de duurzaamheidseisen aan het bouwen en door de schaarste aan grondstoffen. De stelling. De stelling luidt: hoe het verduurzamen van 5000 bestaande woningen is belangrijker dan de bouw van 500 extra woningen. En er zijn 2 lijsttrekkers die een korte inleiding gaan verzorgen op dit thema. En als u, ik wil meteen even aangeven voor de mensen hier in de zaal, maar ook de mensen thuis. Als u een vraag heeft gedurende het debat, kunt u nog steeds uw telefoon erbij pakken om een vraag te stellen, zodat wij die op het scherm ook kunnen poneren straks. Dus als u een vraag heeft, kunt u die stellen. Henk Bisschops, mag ik u als eerste het woord geven om ons mee te nemen? Ja, dankjewel. Nou, eigenlijk werd het in de inleiding al gezegd, hè, het is ook in Venray best wel moeilijk geworden om een betaalbare woning te vinden. Er is jarenlang te weinig gebouwd en dat kwam ook door regionale afspraken. En dat betekent eigenlijk dat we nu een groot tekort hebben aan betaalbare woningen. Er moet meer gebouwd gaan worden en dat zijn volgens mij alle politieke partijen het hier over eens. En er moet eigenlijk overal gebouwd worden. Zowel in het centrum als op de dorpen. En daar zijn nu ook de mogelijkheden voor. Er moet gebouwd worden voor starters. Die hebben het ontzettend lastig omdat de huizenprijzen zo hoog zijn geworden. Maar ook voor ouderen. Want ouderen zouden graag kleiner gaan wonen. Maar dan moeten er wel woningen zijn om dat te kunnen doen. Als die woningen er komen, dan komt ook een beter doorstroom. Dat is de bedoeling daarvan. Maar we moeten er ook voor zorgen, en dat werd net ook al genoemd, dat we dadelijk ook woningen hebben voor statushouders en voor arbeidsmigranten. Ook dat is een belangrijke doelgroep en ook daar zijn wij
Ook daar moeten wij voor zorgen dat die fatsoenlijk gehuisvest worden. Er moeten dus voldoende betaalbare huizen komen voor uiteenlopende soorten huishoudens. En uiteindelijk, want dat vind ik eigenlijk het belangrijkste, moet iedereen voor een eerlijk deel van zijn of haar besteedbaar inkomen kunnen wonen. We komen richting de afronding, Henk. Want Mag ik de stelling even... Je mag de stelling herhalen, want dat is dan voor de volgende spreker inderdaad. Ook nee, maar goed. Nee, maar een antwoord nog geven op de stelling. Op de stelling, ja, dat bedoel ik. Het is een inleiding, Ja. wat iedereen het mee eens is, maar Ja. wat is Nou ja, wat de stelling betreft vind ik dat dit twee verschillende dingen zijn. Even belangrijk, het verduurzamen van de woningen, dat is erg belangrijk, want dat moet gebeuren om ervoor te zorgen dat we uiteindelijk ook met minder energie toekomen. Maar het bouwen van extra woningen, van 500 extra woningen, is minstens zo belangrijk. Goed, gaan we dan dadelijk even daarover in de prima. We hadden eigenlijk een minuut ook voor deze pitch inderdaad, dus die mag door de regie zo meteen weer ingestart worden. De volgende spreker die ook op deze stelling mag reageren is Theo Zegers. Ja, dankjewel. Nou, dat is een stelling die wij ronduit met nee gaan beantwoorden. Maar dat wil niet zeggen dat we de omgekeerde stelling met ja zullen beantwoorden, ook daar zeggen we nee tegen. Ik wil hierin geen belangrijkheid onderscheiden. Beide opties zijn urgent en haalbaar. Naar de mening van D66 is dit goed haalbaar omdat de verduurzaming vooral de woningeigenaar gaat verzorgen, en dat is vaak de particulier of de woningbouwcoöperatie. En nieuwbouw wordt gerealiseerd door wederom een particulier die voor zichzelf bouwt, een projectontwikkelaar of ook weer de woningcoöperatie. En in alle gevallen zal de nieuwbouw dus duurzaam moeten zijn. Dus gaan we geen keuze maken, maar zetten in op uitvoering van beide belangrijke zaken, waarbij over die aantallen nog best wel een discussie te voeren is, want daar zit nog wel wat speling in en speelruimte is wat ons betreft. Dus wij zijn daar voor beide erg voor. Beide erg voor. Henk, kom toch even bij jou terug, want als jij Theo hoort, je gaf net al aan, het zijn twee verschillende onderwerpen. Ja. Ga jij met Theo mee dat het ook allebei gerealiseerd wordt? Dat zal moeten. Heb ik Nee, je hebt geluid. Ja, ik heb geluid. Ja, dat zal ook moeten, dat bedoel ik. Hè. Ze zijn allebei belangrijk. Het zijn wel twee verschillende dingen. Je moet bouwen zodat je ervoor kunt zorgen dat mensen ook kunnen wonen. Ja. Maar je hoeft maar naar tv te kijken en er komt wel iets op over mensen die een woning zoeken, die al 7 jaar wachten. Nou, gisteravond was er een heel programma op over Den Haag en Amsterdam en weet ik veel. Maar dat speelt ook hier. Mensen moeten heel lang doen om een woning te kunnen Maar waar mag de nadruk op van jou liggen? Mag dat liggen bij het verduurzamen van de woningen? Vind je dat belangrijker dan dat er nieuwe woningen bij komen? Of zeg je van, ik vind toch wel dat er meer ingezet mag worden als we toch ergens op afgaan, dat er toch meer woningen mogen komen? Er moeten meer woningen komen. En die woningen mogen duurzaam. En die mogen duurzaam zijn. Maar misschien dan even andere lijsttrekkers. Zet er nou mensen zeggen van, hé, ik zie daar wel mogelijkheden om een keuze te maken, want ik snap dat je zegt van, allebei moet. Alleen in een politiek moet je keuzes maken. En hier praten ook het CDA wil 2000 woningen bouwen. Hè? We hebben het hier maar over 500 woningen extra. Want ook hebben we ergens een tekort aan mensen. We hebben een tekort aan materialen. Het gaat me om die laatste paar honderd woningen verduurzamen. Of een groot aantal verduurzamen. Of die laatste hoeveelheid bouwen. Wie heeft daar een afwijkende mening op dat die daadwerkelijk bij elkaar gecombineerd kunnen worden? Ik zie Jan Hendricks heeft een afwijkende mening volgens mij. Nou, in die zin een afwijkende mening. Van je zegt we moeten kiezen. Nee, we hoeven helemaal niet te kiezen. En ik denk als we vooral met Wonen Limburg beide items kunnen realiseren. En het moet vooral Wonen Limburg zijn die dat ter hand gaat nemen. Maar wordt het dan niet een beetje van je afgeschoven, Jan? Wordt het dan niet een beetje dat we leggen het bij Wonen Limburg neer, die lossen het verder wel op? Nee, wij gaan als gemeentebestuur met Wonen Limburg daarover spreken. En gaan we ze in ieder geval aanzetten tot en meer woningen bouwen en duurzame woningen bouwen. En het verduurzamen van de reeds bestaande woningen. Er staat 500 extra woningen. Wij kiezen ook voor 500 extra woningen per jaar. En waarom? Omdat het nodig is in Venray. Omdat er een wachtlijst is bij de woningbouwcoöperatie van 6 jaar en 7 maanden als je je vandaag inschrijft. Dat is schijnend. Dat vraagt om urgentie. Verduurzaming vraagt ook om urgentie, maar er zit een groot verschil tussen. Tussen woningeigenaren die zelf daarvoor de investeringen doen, of dat we vanuit de overheid ze kunnen verleiden ze te doen.
En er is een groot gedeelte die dat niet kan. En het CDA zegt ja tegen verduurzaming, ja om mee te gaan in die energietransitie, maar nee tegen die energiearmoede. En daar moeten we wel wat met z'n allen aan doen. En daar moeten we wel kijken hoe we daarin kunnen ondersteunen. Dus die 500 woningen per jaar, die zitten helemaal in jullie programma, daar ga je voor. Die 5000 bestaande woningen verduurzamen dan, Anne. Ik kan me voorstellen dat het nodig is, maar wat is er voor nodig om het te gaan realiseren? Om op die kant op te gaan? Wat daarvoor nodig is dat we, wat ik net al zei, woningeigenaren die eigen koophuis hebben, verleiden om te kijken of wellicht met subsidies, noem maar op. Je kunt kijken of een revolverend fonds, dat is misschien een moeilijk woord. Dat snap ik, maar we zijn er al jaren mee bezig. Hè? Ik bedoel, het loopt al een hele tijd. En een heleboel mensen zijn ook al bezig met hun woning te verduurzamen. Maar er is nog heel veel woningvoorraad die nog klopt. Dat klopt helemaal, maar daar zit ook een groot gedeelte tussen, Tom, die dat niet kan, die niet het kapitaal heeft om zelf die investering te doen. En hoe gaan we dat dan doen? En daar moeten wij ze vervolgens helpen en daar moeten we zorgen dat we die energiearmoede oplossen door met de woningbouwcoöperatie een plan te maken hoe we die woningen stap voor stap gaan verduurzamen en hoe we ze gaan kijken in hun energiearmoede kunnen helpen. Wat vandaag met de subsidies, dag, hoor ik je zeggen. Wat vandaag de dag, nou bijvoorbeeld het Rijk doet ook al een tegemoetkoming in vaste lasten vandaag de dag. En het wordt alleen maar groter, die onzekerheid. Wordt groter. Martin Leenders? Ja, de stelling is 5000 woningen verduurzamen of 500 extra woningen. Ik ben het wel met degene eens die zeggen, we hoeven niet te kiezen, we gaan het allebei doen. Maar we zitten natuurlijk ook in de politiek om keuzes te maken. En dan zitten wij juist op, dan doe die 500 extra woningen maar. Die verduurzaming is belangrijker, maar niks is zo frustrerend als geen woning kunnen kopen als je niet starter bent. Niet kunnen beginnen, niet kunnen doorstromen als je je woning wil verlaten. Dus daar zou je aandacht op moeten zetten. Kijk, dat vind ik... Sorry. Betekent ook dat je moet nadenken om die andere 5000 dan maar te verleiden om minder energie te gebruiken. Want niets is zo duurzaam als minder energie verbruiken. Hoe gaan we dat doen dan, Martin? Dan zou je voorlichting aan kunnen geven. Je kunt ook met elkaar eens kijken van moeten we een actie voorzetten met ledverlichting. En ik ben het overigens helemaal met Anne eens. Er is natuurlijk een hele grote groep mensen met een koopwoning die net in staat waren om een koopwoning te kopen. Die nu voor gigantische investeringen komen te staan om die woning te verduurzamen. Ja. Daar zul je maatregelen op moeten nemen. Die mensen moet je helpen. Goed, we hebben even een vraag vanuit het publiek of vanuit thuis. Geef een paar voorbeelden waarmee meer woningen gebouwd kunnen worden. Harold. Volgens mij is het trouwens, volgens mij is het Harold, klopt dat? Ja, dat is Harold. Ja, niet Harold, maar Harold. Ik help je even. Excuses, Harold. Ik help je even. Ja. Harold. Ja, waarmee meer woningen gebouwd kunnen worden. Waarmee, met wat voor materiaal of op wat voor manier? Nee, wat kan de gemeente doen waarmee er meer woningen gebouwd kunnen worden? Want we hebben het al heel lang in de plannen, ook landelijk. Hè? Maar wat kunnen jullie nu doen, lokaal, zodat er ook daadwerkelijk meer gebouwd gaat worden? Ja, ik denk dat wij als gemeente dan in ieder geval meer grond zouden moeten hebben. Want dat schijnt een probleem te zijn. We hebben geen grond als gemeente. Oké, Wim. Ja, ik vind dit wel een hele goede vraag en een heel belangrijk punt. Want er gebeurt iets heel bijzonders hier vanavond. Want in één keer roepen hier 8 partijen, we willen meer woningen bouwen. En 4 jaar geleden was dat niet zo. 4 jaar geleden lag er in die raad nog een verouderde visie. Die zei, we gaan binnenkort krimpen, dus er hoeft helemaal niet gebouwd worden. Toen wij aanklopten als VVD... van er moet nu meer gebouwd worden. Je moet niet achteruit kijken, maar vooruit kijken. Gebeurt dat hier nu nog steeds? Want inmiddels roept iedereen, er moet meer gebouwd worden. Er wordt zelfs 2000 genoemd. Maar we zien, in de inleiding is het goed uitgelegd dat er heel veel op ons af gaat komen. Dus we moeten niet allemaal die kleine dingetjes doen. Hè? Want de voorbeelden die als antwoord op de vraag inbreien, mantelzorgwoningen, premantelzorgwoningen, kangoeroewoningen. Laten we daar even op ingaan, Wim, want er gaat heel veel op je afkomen. Dat is wat ik jou hoor zeggen. Het is niet genoeg, Tom. Het is niet genoeg. Wat is er niet genoeg? Om kleine beetjes om pleisterwerk te doen, inbreien, dat is te weinig. We moeten een nieuwe wijk hebben. Maar helder, wat ik toch graag helder. Als iedereen het hier met elkaar eens is, waarom zou nou het publiek op CDA of VVD moeten stellen, waar zit nou het verschil dat jullie maken in keuzes? Of is er eigenlijk geen verschil op dit thema? Volgens mij zijn wij de enigen die zeggen, je moet nu de voorbereidingen treffen voor een nieuwe wijk. Oh, is dat zo? Is dat zo? Is VVD de enige voor een voorbereiding voor een nieuwe wijk? Nee, wij zijn er inderdaad ook, en misschien is dat een paar jaar geleden nog anders geweest, maar ook dat zijn ontwikkelingen dan plaatsvinden. Maar uiteindelijk zullen we ertoe moeten komen dat er een nieuwe wijk, dat is misschien een groot woord, toch wel een uitbreiding komt van nieuwe woningen. Maar voordat dat zover is, duurt het natuurlijk nog jaren in alle procedures. Dus het is heel belangrijk om nu alle dingen te pakken die al kunnen. En dan denk je aan inbreiding en dan denk je aan andere oude gebouwen omvormen. Dat soort zaken kunnen we relatief snel regelen, want dat zijn korte procedures. Als we niks doen totdat
er een heel nieuw woonwijk gerealiseerd is, dan zijn we over 5 jaar pas klaar. Ja. Dus laten we eerst alles pakken, het laag fruit zoals het mooi heet, allemaal gebruiken en intussen werken aan een grotere oplossing. André, nieuwe wijk, sta je ervoor open? Nieuwe wijk, daar staan we op zich wel voor open. Maar waar zou die mogen komen voor jou? We moeten eerst eens eventjes kijken naar wat we al aan bebouwing hebben in Venray. We hebben ontzettend veel leegstaande winkels. Waarom zijn die in hemelsnaam nog niet omgebouwd tot woningen? Wie dat maar wat ga je daaraan doen dan? Ik hoor dat, hè? En dan? Wat kun je als gemeente dan doen om ervoor te zorgen dat die winkels omgebouwd gaan worden? Wat ga je concreet doen? Als gemeente kun je daar al met het wijzigen van de bestemming kun je daar al stappen in zetten. Maar gaan jullie dat doen? En zit er een verschil van mening? Want kijk, als iedereen hetzelfde zegt, dan hoeven we daar niet op te stemmen. Henk? Nou ja, als het over het centrum van Venray gaat, hè, dan hebben we daar eigenlijk al een goede regeling voor. Want in de aanloopstraten proberen we de winkels om te zetten, de vergunning om te zetten in woonbestemming. En dat is dan eigenlijk al een beetje wat jij aangeeft, André. Maar we kunnen nu, en we willen ook, want het staat ook in de woonvisie wel, veel meer naar alternatieve woonvormen kijken. Ik begreep maar net Henk, heel even tussendoor. Want wat ik nou hoor, en daar haak ik toch even op aan. We proberen het een en ander te doen om. Ja. Ja, dat komt een beetje over als dat we het gewoon proberen en straks lukt het niet. Ik bedoel, ik denk dat het beter is om met elkaar gewoon keuzes te maken. Hier gaan we voor, zeg maar. Dan gaan we met elkaar dat klopt, maar dan wil ik je toch aan herinneren. Daar waar net stond, we gaan 500 woningen per jaar bouwen. Ja. Nee, het was een keuze. Ja, 500 meer. Nee, maar goed, ik hoorde Anne zeggen, wij willen 500. Klopt dat, Anne? 500 Anne wil in 4 jaar tijd 2000 woningen. Ja. Ja, ik denk dat dat bijna niet realistisch is om 500 woningen per jaar te bouwen. Puur al door het feit dat die ook gebouwd moeten kunnen worden. Er moeten mensen niet realistisch. Ja. Ik zou het wel willen, hè? Dat is wat anders. Dus kom ze terug. Ja, Wim, is het realistisch? Zeker realistisch en je moet meer denken, denk ik, in kansen. Bijvoorbeeld de tijdelijke circulaire woningen. Die na 15 jaar daar mogen staan. Stel dat we over 15 jaar wel een keer die lang beloofde krimp bereiken, dan kunnen die woningen dan verhuizen naar de Randstad. Maar dan hebben we hier op korte termijn meer capaciteit. Nu mee beginnen, niet wachten. Maar wie heb je daarvoor nodig binnen deze partijen om dat zeg maar, in het komende half jaar te regelen? Of zijn jullie het er allemaal met elkaar eens? Want er valt ook weer niks te kiezen als iedereen het daarmee eens is. Dus het gaat over versneld realiseren van tijdelijke woningen. Dat is dus jouw Ik hoop op bijval. Ja. Marten Leenders? Ja, we verschillen niet echt van mening, maar ik ben wel inderdaad met jou eens. Versneld bouwen van tijdelijke woningen. Maar dat is de oplossing voor de korte termijn. Je zult wel na moeten denken over wat ga ik doen op het moment dat die termijn is afgelopen. Ga je gokken dat er dan een krimp is? Of durf je nu een keuze te maken en zeg ik ga nu kiezen voor tijdelijke woningen, maar ik ga ook zorgen voor uitbreiding, zodat die mensen na 15 jaar wel een alternatief hebben waar ze naartoe kunnen, zonder dat ze Venray hoeven te verlaten. Jan? Ja, ik wil er toch maar eens even in herinnering oproepen dat de SP 8 jaar geleden al pleitte voor semi-permanente woningen. SP-woningen. En ik kan het ook niet anders afkomen. Sorry. Maar waar het ook om gaat, en dat is ook wat André eigenlijk aanduidde, is van, er staan een heleboel panden leeg in Venray. En ik geef als voorbeeld, in mijn achtertuin heeft een pand 8 jaar lang leeg gestaan. En geweldig, het wordt nu omgebouwd tot min of meer jongerenhuisvesting met, ik dacht, 21 appartementen. Dat soort dingen en die semi-permanente woningen, dat is een oplossing op de korte termijn. Harold, je bent het eens met die SP-woningen? Ja, ik ben het eens met de semi-permanente woningen. Ja, en als we dan kijken, hè, wat is... Ja? Ja, we moeten denk ik gewoon creatief worden. En ik roep maar even wat, hè. Die Cafra Tower die bijvoorbeeld op het Keizersveld staat. Dus je ziet hoe snel dat ding werd opgetrokken. En hoe mooi dat ding van binnen is. Hè. Een van onze partijleden heeft daar overnacht om te kijken hoe dat was. Ja, dat ziet er schitterend uit. En zoiets zou je bijvoorbeeld kunnen doen voor studenten. Maar nogmaals, daar moet je wel grond voor hebben als gemeente als je zoiets zou willen. Dus dat is er nodig om inderdaad die stap te kunnen zetten om dat ook te gaan realiseren. Nou ja, als je dat vanuit de gemeente zou willen organiseren, ja. En anders zou je het dan aan... Ja, het zit hem voornamelijk in het meedenken met de ondernemers die wat willen. Die willen gaan bouwen, die woningen willen gaan maken. En ik heb wel één vraag daarvoor voor mijn collega van de VVD. Waar moet deze wijk volgens u terechtkomen? Ja,
Nou goed, dan was hier ook een vraag van het publiek. Hoe komt de gemeente aan grond voor SP-woningen? Ja, Of voor die wijk. Of voor die wijk, hè? Of voor de wijk. Ja, goede vraag natuurlijk. Hè, want het is zo, het is al een paar keer gezegd, dat de gemeente heeft niet een geweldige grondpositie. Hoe dat ontstaan is, dat weet ik niet. Daar draai ik niet lang genoeg voor mee. Maar dat betekent niet dat er niet genoeg grond is. Want er is natuurlijk zat grond, alleen het is nog niet van de gemeente. Dus je kunt ook niet nu zeggen, we gaan die grond naast Oostrum kopen, want dan krijg je grondspeculatie. Maar er zijn inderdaad plekken, bijvoorbeeld in de buurt van Oostrum, bij Leunen, waar nog ruimte zat is om een nieuwe wijk te bouwen. Daar moet je dan onderzoek naar doen. En die grond moet je dan inderdaad verwerven eerst, dat klopt. Goed, Tom, ik denk dat wij, tenzij iemand nog iets heel urgents heeft wat we hier aan moeten toevoegen, dat is dan het laatste woord. Ik wil toch nog even wat toevoegen. In al die zaken, ook in die oplossingen met die kleine dingen, de inbreiding en het gebruik van bestaande gebouwen, heb je ook vooral de eigenaren van gebouwen nodig, want die zijn natuurlijk ook, die moeten ook mee willen werken om dat waar te maken. Want er zijn, zoals gezegd is, al heel veel gebouwen die gewoon leeg staan, waar kansen liggen, maar als partijen niet meewerken, ja, dan kan de gemeente ook niet heel veel. Dus daar heb je eigenlijk geen wapens om dit af te dwingen? Je kunt het niet afdwingen en heel veel groot winkelbedrijven hebben eigendom in het centrum van Venray en dan ben je toch afhankelijk of die iets willen bewegen. Oké, nou dankjewel. Helder. Ja? We gaan door, Arnold, met 3 volgende pitches. 3 pitches die hier op onze pitchspot mogen worden ingeleid. En de eerste die een pitch mag verzorgen is Marten Leenders van Samenwerking Venray. Heb jij een standaard nodig? Ja? Met de klok. Samenwerking Venray is de oudste lokale politieke partij in Venray sinds 1974. De titel van ons verkiezingsprogramma deze keer is Samen kan het anders. En samen kan het anders omdat wij ervan overtuigd zijn dat we de inwoners nodig hebben, dat we bedrijven en instellingen nodig hebben om samen daar vorm aan te kunnen geven. Wij gaan voor een Venray waarin het goed leven, werken, verblijven is. Voor een Venray dat veilig is, waar er ruimte is om anders te denken, om afwijkend te zijn en een Venray waarin je met elkaar respectvol bent. Daarom kunnen wij alleen aan werken als u op 16 maart durft te stemmen op Samenwerking Venray. Ik reken op u. Applaus voor Marten Leenders, dames en heren. De volgende die ik graag het woord geef is Henk Bisschops van de PvdA. Heb jij een standaard initiatief nodig? Dankjewel, dat gaat zo wel. Okay, ik ben heel faciliterend vandaag. Dankjewel. Nou ja, mijn naam is dus Henk Bisschops. Ik ben bij deze verkiezingen de nummer 1 van de Partij van de Arbeid. Ik zit, dat hebben we in de inleiding al gehoord, 16 jaar in de gemeenteraad van Venray en daardoor heb ik best wel veel ervaring opgedaan. De Partij van de Arbeid vindt de volgende punten belangrijk. We vinden dat iedereen in een goed huis moet kunnen wonen en dat huis moet ook betaalbaar zijn. En we hebben net al gezegd, daarom moet ook meer gebouwd worden. Iedereen moet ook mee kunnen doen in Venray. En als je daar hulp bij nodig hebt, dan moet je die hulp ook krijgen. We moeten samen goed zorgen voor onze omgeving en voor de natuur. Zo krijgen we een schoner milieu en dat is met name belangrijk voor de gezondheid van mensen en van dieren. Aan kunst en cultuur moet iedereen in Venray mee kunnen doen. Zeker in deze tijd, we hebben het heel erg gemist. Maar dat kan nog steeds niet altijd zo. En wij vinden, wat ik net zei, iedereen moet mee kunnen doen. Dat moet dus anders. Helder. Venray... Ja, nee, we zitten minuten voorbij. Mag ik een applaus voor Henk Bisschops. Dankjewel, Henk. Goed, ja, keurig ben je de minuut, Henk. Goed, mag ik de volgende spreker? En dat is André van Maarschalkerwaard van GroenLinks. Nou, let op, hè. We zijn snoeihard op dit moment. Ja, ik merk het. Nee. GroenLinks is een partij die de natuur heel belangrijk vindt. Bomen en planten in onze omgeving zorgen voor gezonde lucht. Als er meer verschillende bomen en planten zijn, is dat ook nog eens goed voor onze dieren. GroenLinks Venray wil zorgen voor minder vervuiling, omdat dat beter is voor mens en natuur. GroenLinks Venray vindt ook dat iedereen zich helemaal welkom moet voelen hier in Venray. En we vinden het daarbij helemaal niet belangrijk hoe dat je eruit ziet of waar je vandaan komt. We willen de mensen die dat nodig hebben helpen om prettig te wonen in Venray. Mensen met weinig geld zullen die hulp minder hard nodig hebben dan rijke mensen. Dus als je vindt dat iedereen mee mag doen in Venray, stem dan op GroenLinks.
Goed. Mag een applaus voor André van Maaskolkewaard. Ja. Oké, dan gaan we naar het volgende thema. Agrarische sector en buitengebied. En we gaan wel proberen te kijken of we hier wat meer polarisatie kunnen krijgen. Toch net een wat feller dan het debat dan net. Venray is qua oppervlakte een van de grootste gemeentes van Nederland, terwijl er maar 45.000 mensen wonen. Dit betekent een heel groot buitengebied. Van oudsher is het buitengebied in gebruik bij de boeren om voedsel te maken, zowel dierlijk als plantaardige producten. De Venrayse boeren maken hoogkwalitatief voedsel en zijn hier goed in. Hierdoor is de voedselproductie in Venray in de afgelopen 30 jaar enorm toegenomen, waardoor er vooral meer varkens en kippen zijn bijgekomen. De werkgelegenheid is in die periode bijna in gelijke mate afgenomen. De intensieve veehouderij is de laatste jaren steeds meer ter discussie komen staan. Niet alleen vanwege gezondheid, zoonoses zoals corona, vogelgriep en Q-koorts, maar ook vanwege milieu, stikstof, stank, overlast en zelfs ook de kap van het regenwoud voor de soja. Daarnaast wordt het buitengebied van Venray steeds meer gebruikt voor recreatie, zorgboerderijen, energieproductie en steeds meer burgers gaan in het buitengebied wonen. De Europese Commissie heeft de Green Deal plannen gepresenteerd en wil mede door de ontwikkelingen in Oekraïne versnellen. De plannen zijn om met biogas te verdubbelen naar 35 miljard kubieke meter, de productie van groene waterstof omhoog te krijgen met minimaal 25 miljard kubieke meter. Extra windenergie bespaart dan 15 miljard kubieke meter gas. Dus biogas is voor de Europese Commissie een van de speerpunten. Het gevecht om de ruimte is hiermee een feit. Dit geeft spanningen. De stelling. Helder, Arnold. En dat brengt ons op de volgende stelling. De veestapel moet halveren in onze gemeente. En die ruimte gaan we gebruiken om grootschalige, duurzame energie op te wekken. Ook hiervoor krijgen 3 sprekers een minuut de tijd om dit onderwerp in te leiden. En de eerste die dat mag doen is Harold Stevens van Venray Lokaal. Even naar ja, oké. Nou, die stelling die is wel heel erg kort door de bocht. En ik denk dat we voorzichtig moeten zijn met deze twee zo met elkaar te verbinden. Voor wat betreft de veestapel, ons gaat het vooral om de balans tussen milieu, mens en natuur. Wij maken ons daar zorgen over. Voor ons is halvering geen noodzaak, maar we zien wel graag een stop op uitbreiding. Een stop op uitbreiding of een voorzichtige krimp voor verbetering van de luchtkwaliteit. Voor wat betreft de duurzame energieopwekking, wanneer Venray zich aansluit bij het energielandgoed Welsmeer en we halen daarmee de doelen, dan hoeven we wat ons betreft voorlopig niet nog meer op te wekken. Maar laten we ook vooral eens naar onszelf kijken, want er valt heel wat energie te besparen. Denk even aan dat datacenter in Zeewolde, hoeveel windmolens en zonnepanelen er nodig waren om dat van stroom te voorzien. Misschien maar eens wat minder met z'n allen op social media, zo verkeerd nog niet lijkt me. Laat ik afsluiten met mijn respect en waardering uit te spreken voor onze mensen in de agrarische sector. Zij zorgen niet alleen voor ons eten, maar dragen ook bij aan de inrichting van ons buitengebied. Ik geef het je te doen met al die negatieve publiciteit. Waar we jullie in de transitie kunnen helpen, zullen we ervoor zijn. Waar jullie zijn. Dank voor jouw inleiding. Mag voor geapplaudiseerd worden, zeker te weten. Jan Hendricks van de SP. Als je kijkt naar de stelling, dan zijn we het met het eerste gedeelte helemaal eens. De veestapel zal in Venray drastisch moeten verminderen. Maar om dan die ruimte direct te gaan gebruiken voor grootschalige, duurzame energie op te wekken, dat hoeft niet per se. Je kunt die ruimte ook gaan gebruiken voor, en dan kom ik even terug op het vorige thema, daar zou je bijvoorbeeld SP-woningen kunnen gaan bouwen. Daar zou je dingen kunnen gaan ombouwen voor arbeidsmigranten. Dat zou kunnen. En die duurzame energie opwekken, Welsmeer is daar inderdaad al een goed voorbeeld van, maar je zou ook kunnen gaan denken om bijvoorbeeld zonnepanelen boven parkeerplaatsen te plaatsen. Dan is dat niet landschappelijk besmettelijk, zeg maar. Hè, want als je hele grote parken in het landschap gaat doen, is dat niet mooi. Maar daar zou je bijvoorbeeld parkeerplaatsen voor kunnen gebruiken. Oké, dankjewel. Dankjewel voor Jan Hendricks van de SP. En we starten de timer nu natuurlijk wel, Wim. Wim de Schrijver van VVD, het woord is aan jou.
Nou Arnold, je krijgt je tegenstelling in ieder geval op het eerste deel, Jan. Want het gaat namelijk helemaal niet om het aantal dieren natuurlijk. Het gaat gewoon om de uitstoot, het gaat om de milieubelasting. En die moeten we terugbrengen. En zeker bij de woonkernen en bij natuurgebieden moet die minder. Maar als je ziet hoe onze boerensector aan het vernieuwen is en aan het innoveren is. Ik begreep gisteren dat de uitstoot de laatste jaren inmiddels al met 80% verminderd is. En dan wil je nog de rest halveren. De vraag naar vlees gaat blijven. Dus als we hier de productie weghalen, dan gaat die verschuiven naar een andere plek. En daar gebeurt het minder duurzaam dan hier. Dus een beter milieu begint inderdaad in Venray. Maar dan wel door onze boeren hier te helpen met vernieuwen en innoveren en die uitstoot te verminderen. Het tweede deel, Jan, ben ik wel met je eens. Je moet niet in één keer allemaal grond gaan gebruiken om windmolens en zonneparken te gebruiken. Hè. Dat doen we liever door eerst die daken vol te leggen en een gezonde mix. Denk aan kernenergie, 2, 1. Nee, maar dat is helder. Toch even een vraag, hè? Want je kunt veel zeggen over de Europese Commissie, nog niet helemaal dom. Die zeggen, wij komen er niet alleen met zonnepanelen, we komen er niet alleen met windmolens, maar je moet ook naar biogas. Nou zitten we hier eigenlijk op de mest, in ieder geval enorme hoeveelheden mest waar gas te vrijkomen. Is hier nou niet een kans voor Venray om eigenlijk de combinatie te maken tussen en intensieve veehouderij en biogas? Ja, wat ik net al zeg Arnold, ik denk dat als je de kennis in Venray weg gaat halen hoe duurzaam en effectief hier voedsel gemaakt wordt, voor een groter deel dan alleen Venray, maar wel regionaal. Maar die kennis, die dragen we wel veel verder uit. Dus de hele wereld kijkt naar hoe dat hier gebeurt. Dan zou het toch wel heel stom zijn als we die kennis hier verloren laten gaan. Zodat die ook niet uit... maar toch even, maar de stelling gaat hier ook over de afweging landbouw versus duurzaamheid. Wat gaan nou de partijen doen dan met dat duurzaamheidsstuk op het plattelandgebied? VVD Venray die wil zich gewoon aan de afspraken houden voor wat betreft de transitie. Maar als wij die keuze moeten maken, dan kiezen wij hier, het is een boerengemeente, die moeten weg bij de woonkernen en de natuurgebieden. Maar waar het kan, moeten ze alle ruimte krijgen om te vernieuwen en hun bedrijfsvoering. Wie is het daarmee oneens? Waar zit een verschil van mening met de VVD? GroenLinks. Ja, dat zal op zich geen verrassing zijn dat wij daar toch wat anders tegenaan kijken. Want als je bekijkt wat voor een belachelijk grote veestapel dat we hier hebben in Venray. Als je dat zou verdelen over de inwoners van Venray, dan hebben we het over 100 kippen per persoon en 15 varkens. Dat gaat nergens meer over. En ja, de stelling om die te halveren. Nou, ik vraag me nog af of dat wij überhaupt het daar wel mee gaan redden. Want misschien moet er nog wel verder gesnoeid worden. Want het is ook helemaal niet meer circulaire landbouw. Oké, maar Anne, dankjewel. Anne. Ja, dankjewel. Ja, mijn collega van GroenLinks spreekt over belachelijke aantallen. We hebben het hier over familiebedrijven die al decennia lang voor ons buitengebied zorgen. En we vergeten ook één ding, zeker in die onzekere tijden van nu waarin we leven, en dat is voedselzekerheid. En zolang mensen nog steeds met hun boodschappenmandje door de appie lopen en daar vlees kopen, hebben mensen nog steeds behoefte aan voedsel, aan vlees, aan groenten, noem maar op, wat we ook hier in de buurt kunnen maken. En dat is waarom we juist die agrarische sector moeten koesteren en niet moeten vergeten en al helemaal niet met zulke termen over die sector horen te praten hier. Anne, dankjewel. Theo. Ja, voedselzekerheid noemt Anne. Zolang wij 75% van de productie uitvoeren naar het buitenland, dan vind ik dat niet zo'n groot risico. Maar ik vind het heel sterk dat we hier inderdaad een sterk innovatieve omgeving hebben voor die landbouw. Maar wij zijn van mening dat die innovatie, die moeten we hier houden. Maar de productie moeten we daar naartoe brengen waar de consument zit. En die export betekent dan dat we dus de productie van dat voedsel op die plek moeten brengen waar het dus geconsumeerd wordt. Maar ik wil er heel even iets heel anders inbrengen wat voor ons heel erg belangrijk is. En dat is het probleem van het water. Wij krijgen in de nabije toekomst het grootste probleem met water, met goed drinkwater en dat soort dingen. En dat is veel meer maatgevend als al die andere zaken. En als we daar de inrichting van de buitengebied en het gebruik van het buitengebied aan ophangen, dan komen al die andere zaken, de ecologische structuren, van de goede omgaan met de grond, dat komt dan allemaal prima in beeld. En dan ben je met een goede balans bezig. Heel even over die export, want meneer Theo Zegers begon daarover.
wat wij exporteren, dat klopt. Wat mij betreft blijft er ook veel meer in deze regio. Maar we importeren ook veel, want dan moeten we ook stoppen met het importeren van Apples en Samsungs en noem maar op. Theo. Oh, sorry, Henk. Henk. Ja, dankjewel. Ik ben het voor een heel groot deel eens met zowel André als met Theo. Want ook wij vinden dat de veestapel kleiner moet. En dat hoeft misschien, ik weet niet precies of dat met de helft moet verminderen, dat weet ik niet, maar het moet aanzienlijk minder worden. De argumenten zijn er al voor genoemd. We hebben 4 miljoen kippen, we hebben zo'n 600.000 varkens en dat is veel te veel. En wat het probleem daarbij is dat we dan roepen, ja, maar dat moet innovatie plaatsvinden en die vindt plaats. Maar wat gebeurt er dan vaak als innovatie plaatsvindt? Heeft dat tot gevolg dat de bedrijven uit gaan breiden, want anders kunnen ze die betalen. Heb je die vraag al gelezen? Dus dan precies dat bedoel ik, want innovatie zorgt ook vaak, dat krijg je als argument, maar als we gaan innoveren, moeten we meer verdienen om die innovatie te kunnen betalen, dus meer dieren. Wij vinden dat er minder dieren in Venray zouden moeten zijn, maar ik vind ook, en dat is wel heel belangrijk, en daar kom ik wel een klein beetje tegemoet, we moeten er ook voor zorgen dat we dat op een manier doen, zodat we met de boeren meedenken, hoe kunnen we dat het beste doen. Het gaat er niet om hoe gaan we dat doen, André? Hoe gaan we met die boeren meedenken? Hoe gaan we ze helpen om innovatie toch niet alleen meer om oplossingen gaat en niet dat het tot meer dieren leidt? Kijk, Nederland is gewoon te klein om die productie te realiseren die de sector graag wil. En er zit ontzettend veel kennis in die sector en die moet je meer leren vermarkten. Woensdag hadden we ook een ontbijtsessie bij Agribusiness. Ja. En daar heb ik het ook al aangegeven. De champignonsector is een heel mooi voorbeeld. De meeste champignonkwekers die zijn al lang verdwenen hier in de regio. Maar die vinden het niet meer lucratief hier. Sorry? Die vinden het niet meer lucratief hier. Die kunnen gewoon het hoofd niet boven water houden. Maar we hebben wel in de regio, en helaas zitten die niet in Venray, maar in Horst en Venlo. Daar zitten bedrijven die bouwen complete champignonkwekerijen over de hele wereld. Een fantastische sector, hoogwaardige banen. Laten we... Maar wat wil je bereiken nou dan? Wat wil je dan? Ik wil bereiken dat wij in gaan zien dat wij niet hier moeten produceren, maar dat we de wereld moeten helpen om te produceren. Maar ik wil toch even de focus nu leggen op duurzaamheid. We hebben een groot buitengebied. Eigenlijk hebben we de keuze of windmolens bouwen, of zonnepanelen. En ik snap zonnepanelen op daken, dat is het makkelijkste, en daar is iedereen het over eens. Of biogas. En wat mij nou opvalt is, wat is nou het idee van de verschillende partijen om biogas, wat we in principe de grondstof hebben hier in grote hoeveelheden, zien jullie hier mogelijkheden toe in deze gemeente? Harold. Nou, ik heb een keer een documentaire gezien, dat ging over die biogascentrales en toen schrok ik wel, moet ik eerlijk zeggen. Ja? Dat als je dan ziet dat het met biogas... U ziet geen mogelijkheden? Nee. Zie je mogelijkheden voor biogas? Het is de omgekeerde wereld. We gaan dan iets gebruiken waar we veel te veel van hebben, terwijl we dat net terug zouden moeten dringen om een beter milieu te hebben. Maar toch even, stel nou met innovatie, dat je dat daadwerkelijk energie op een efficiënte manier kunt opbouwen, of kunt winnen, en dat we de schadelijke effecten zouden kunnen weghalen, grotendeels. Ja, dat zou een optie zijn. Ja, dan is de wereld opgelost. Maar de Europese Commissie zegt dat niet voor niks. Die zeggen, biogas is een van de belangrijkste onderdelen om energie op te wekken. Heeft iemand die daarvoor is? Nou ja, als je die randvoorwaarden er echt zo expliciet bij zit, want dat is, dat weten we ook allemaal op dit moment nog niet zo ver. Dan zou ik zeggen van ja, als dat allemaal zo efficiënt kan en zonder milieubelasting, dan moet je dat natuurlijk direct doen. Een stuk milieu. Kijk, maar toch even daar. Welke keuze gaan jullie dan maken? Gaan we dan hier het buitengebied volzetten met windmolens? Nee, denk ik niet. Zonnepanelen is niet alleen een oplossing. Wat gaan we dan doen om de energiecrisis, want dat is een ander groot probleem, los van water. Hoe gaan we dat, wat is jullie visie om het op te lossen? Minder gebruiken. Kerncentrales. Zo, we hebben een vraag van het publiek. Zullen we even Jerry erbij pakken dan? Ja. Kort en bondig. Mijn naam is Karel Neervoort. Als jij dat biogas zo belangrijk vindt, dan ben ik bang dat je de veestapel moet verdubbelen. Wil je voldoende biogas gaan krijgen dadelijk? Maar het gaat niet om mij, het gaat om de... Nee, maar jij stelt, heel belangrijk, zeker. Biogas, dat is de oplossing. Kunnen we dat hier in Venray gaan doen? Ja, het was een voorstel, het was een voorstel. Dat was duidelijk? Ja, dank je. Oké.
Wie wil er nog op reageren? Mag ik daar nog heel even op reageren? Biogas, want er wordt wel een hele verkeerde aanname gedaan. Want we hebben het voor de mest die wij hier vooral heel veel hebben we het over koolvergisting. En in het koolvergistingsproces moet je ongeveer nog 1 keer de hoeveelheid aan mest moet je er nog bij stoppen aan koolproducten. En de koolproducten die leveren het gas en niet bijvoorbeeld varkensdrijfmest. Varkensdrijfmest bestaat voor 90% uit water en daar haal je gewoon geen gas uit. Ik zie al een paar keer in de hand van Jan. Jan. Ja, ik heb nog één eigenlijk opmerking die ik nog niet gehoord heb, om de veestapel te verminderen. Dat gaat ook om het dierenwelzijn. Daar gaat het ook om. Hè, dat dieren niet in grote megastallen, et cetera, moeten gehuisvest worden. En dat ze een vrije uitloop hebben, et cetera. En daar gaat het om. En we zullen de consument... We moeten er anders mee omgaan, Jan. We moeten op een andere manier organiseren. De consument moeten we gaan bewerken om anders te gaan consumeren. Ja, nu we toch met aanpalende puntjes bezig zijn, wil ik ook nog even het gevaar, dat we als we die veestapel gaan halveren, dat al die industrie in Venray, die toeleverende en afnemende bedrijven die eraan verbonden zijn, die gaan dan ook allemaal weg. Hè? Dus de economie van de regio, die doen jullie ook direct de das om, denk ik. Maar ik ben ook wel benieuwd, Anne, jullie zijn in die zin ook een partij die ook, voor de boeren, Partij voor de Boeren, mag ik het zo zeggen? Ja. Dan kwam iemand in het nieuws en je weet al waar ik het over ga hebben, want ik wil daar wel een reactie op natuurlijk, toch? Waar hebben we het over? Ja, over Dirk Boswijk. Precies. Sorry, zei over het stikstofprobleem. Ja, ik deel zijn mening niet. Je deelt zijn mening niet. Nee, laten we zijn mening even opnoemen. Hè. Hij zegt, het spijt me als CDA dat we het zover hebben laten komen. En dat heeft ermee te maken dat het CDA in bestuurlijke mate daaraan bijgedragen heeft, zijn punt heeft gemaakt. En hij zegt inderdaad, het spijt me dat we het zover laten komen. Jouw reactie erop? Mijn reactie is dat ik dat volkomen onterecht vind. Alsof wij als enige een boetekleed zouden moeten aantrekken. Zo zien wij dat absoluut niet. Laat ik in één ding heel duidelijk zijn. Stikstof is een landelijk probleem, een politiek probleem. Als je hier 30 kilometer over de grens rijdt, kent niemand stikstof. Dus dat ten eerste. Hebben we onszelf vastgezet, Anne? Ja, dat sowieso. En ten tweede vergeten we ook nog eens dat er meer bijdraagt aan stikstof dan alleen maar de agrarische sector. Dat zijn ook, als wij gaan autorijden, als we op vakantie gaan, noem maar op. Dus er is veel meer dan alleen maar die agrarische sector. En daarom vond ik de opmerking van de heer Boswijk zeer onterecht. Maar ik kan me wel voorstellen dat de partijen wel benieuwd zijn van hoe gaan jullie daar ook als CDA naar handelen, ook in deze regio inderdaad. Ja, wat in ons verkiezingsprogramma ook staat, wij staan voor die innovatieve sector hier in Venray. Wij zijn hier nu eenmaal uitblinker in, al van geschiedenis. Onze geschiedenis is agrarisch, onze gronden waren hier goed voor. Daarom is hier ook zo'n agrarische sector tot stand gekomen. Yep. En dat moeten we ook behouden. En daar mogen we ook best trots op zijn dat hier al decennia lang zo'n agrarische sector is. En daar moeten we koploper in blijven, dat vinden we echt. En wij vinden ook dat, kijk, Red Bull gaat ook niet Max Verstappen uit een auto halen. Wij vinden dat je daar trots moet zijn en dat je hun ook mee moet bewegen, ook op die markt. We moeten ook de boeren zekerheid geven. Want dat is waar zekerheid is waar het al lang aan heeft geschort bij de boeren. Ja, een beetje historisch besef, dan begrijp je dat de groei van deze sector op deze locatie, in dit gebied, niet is omdat hier zo'n geweldige goede grond was die daar geschikt voor was, maar eerder omgekeerd dat het niet zo goed was en daardoor dit de kans was om een goed inkomen te halen. En daar is die omschakeling van gekomen. En daar zijn al bedrijven door ontstaan. Dus dat zit een beetje anders in elkaar. Dus we houden eraan vast zoals het is dan? Is dat wat je zegt? We moeten daar ook trots op zijn? We moeten dat juist ook koesteren, zeg maar? Nee, we moeten zeker koesteren, maar ik toch even terug, want we hebben natuurlijk veel innovatieve bedrijven, maar we hebben ook heel veel bedrijven die niet innovatief zijn in die sector, die gewoon volgen. Ja. En daar kom ik op mijn punt van, die volgers, prima, het mogen goede bedrijven zijn en dat is heel fijn, maar dat is gewoon productie. En dan kom ik ook even terug wat Anne zei over de familiebedrijven, die dus alle recht hebben in stand te blijven, ja, maar het is een heel slecht argument om een bedrijf in stand te houden, overeind te houden. Omdat het een familiebedrijf is? Nee, dat is niet specifiek alleen Snel. Je was er... Wat Theo zegt, het is niet... Martin wil even dan daarop reageren. Maar Martin, kun je erop reageren? Nou, ik wilde daar niet per se op reageren, ik wilde even terug naar de stelling. Want de stelling was veestapel halveren. Ja.
Dan zeggen wij, nee, dat is aan zich, is dat geen doel. Dat is geen doel aan zich? Nee, dit is geen doel aan zich. Waar het om gaat is je wil minder uitstoot. En daar moet je naar kijken. En wat gaan jullie doen hele innovatieve maatregelen. Wat gaan jullie doen? Wat gaan Daar jullie sta ik doen? niet voor aan de lat, daar zijn al die innovatieve bedrijven voor. Daar zijn onze agrariërs voor in deze regio, die dat verdraaid goed weten hoe dat werkt. En dan ben ik het overigens ook met Anne eens, die dan zegt van ja, maar we zitten hier van oudsher in een agrarische omgeving. Dat hoeven we niet te verloochenen. We moeten geen consumenten, want als wij hier stoppen met minder dieren produceren, gaat een ander land het oppakken, gaat een andere regio doen. En ik geef je op een briefje, die zijn lang niet zo ver als het gaat over innovatie. Martin. André, jij woont in het buitengebied, jij merkt je hebt daar, dat is de reden waarom jij de politiek in bent gegaan, inderdaad. Of een van de redenen in ieder geval waarom je de politiek... Nou, je moet het meer zien als een aanleiding. Want, zo mag ik het zien. Ja. Maar als we dit toch horen, hè, bedoel, inderdaad, we hebben te maken met boerenbedrijven die van oudsher hier zijn. Sommigen volgen, anderen zetten innovatieve stappen. Als je dat hoort, zou je daar misschien toch juist ook wel aan mee kunnen doen. Ik stoor me zelfs wel een beetje aan hoe dat CDA hiermee omgaat. Want de sector wordt er gewoon een worst voorgehouden. Wat voor worst hebben we het over dan? Ja, de worst van dat het allemaal kan. En de heer Boswijk die is gelukkig tot 1 keer gekomen. Maar helaas is dat nog niet tot Venray doorgedrongen. Ja, hij is voor de helft rood geworden. Bedoel je dat... Nee, ik denk dat hij gewoon een realistischere kijk heeft op het hele verhaal. Maar goed, in ieder geval, het gaat over minder uitstoot, hè? Het gaat over dat we minder verbruiken. Dan hoeven we ook allemaal minder stikstof. We hebben die vraag van het publiek die we net hadden. Eigenlijk van, hoe kunnen jullie daar het goede voorbeeld in geven? En de vraag was, gaan jullie minder vliegen? Gaan jullie minder benzine gebruiken, minder naar het buitenland? En alles lokaal kopen om stikstof te verminderen? Dat was een vraag van het publiek. Jan Hendricks. Nou, ik ben zeker minder gaan vliegen en je kunt dat compenseren. En ik rijd helemaal geen auto, maar mijn vrouw heeft een 100% elektrische auto. Kijk aan. Mag ik nog even iets over die... Oh, sorry. Mag ik nog even iets over die uitstoot zeggen? Want Martin haalde net wel iets heel belangrijks aan, dat het ook moet gaan om de uitstoot. Want het gaat ons ook niet om dieraantallen, maar het gaat om die 1,8 miljoen kilo ammoniak die hier, en dat is dan ook nog eens een keer alleen maar de theoretische uitstoot van de veehouderij. We moeten daar gewoon in gaan meten en ook vaststellen hoe groot dat probleem is. Moet je daar een oplossing voor vinden? Je punt is duidelijk. Henk, kun je daarop reageren, ook op die vraag? Op de vraag wat ik ga doen. Ja, wat ga je doen? Wat denk je dat ik nu ga zeggen? Ik ga meer vliegen, meer autorijden en zo. Dat ga ik niet doen, hè? Dat zou finesse zijn als ik dat zou zeggen. Wat ga je wel doen? Nee, vlieg ik eigenlijk niet. Nee. Wat ik wel gedaan heb, is in ieder geval wat ik aan mijn huis kon doen om dat te verduurzamen, dat is gebeurd. Maar ja, dat hebben we net eigenlijk ook al wel het eerste item gehoord. Ik heb de mogelijkheden om dat te doen en dat heeft lang niet iedereen. Dus dat is best een lastige en dat heb ik wel gedaan. Ik zou hier nog één opmerking over willen maken, als dat mag. Want wat we natuurlijk, waar we ook aan moeten denken, is dat als wij willen dat de veestapel minder wordt en er toch een verdienmodel moet zijn voor de boeren, want uiteraard vinden wij ook dat dat zou moeten kunnen, dan moeten we ook kijken of we als consument bereid gaan zijn om bijvoorbeeld meer te betalen voor een stukje vlees. Wat zou ons dat helpen? Ja, oké, maar dan? Ja, dan zou met minder dieren zou je dan een beter verdienmodel kunnen hebben. Maar interessant, hè? Want meteen die vraag, er wordt al geapplaudiseerd inderdaad, die vraag, is economie belangrijker dan een gezonde leefomgeving? Voor mij is de gezonde leefomgeving voor mens, maar ook vooral voor de dieren heel erg belangrijk. Wim? Een gezonde leefomgeving is belangrijk. Ja. Maar economie hebben we het hier ook over. We hebben het ook over de economie, over bedrijven die hier zijn gehuisvest. Komt dat bij jou? Ik denk dat voor de boeren zelf is het van het allergrootste belang zelf dat hun bedrijf milieutechnisch goed in orde is, dat het gezond is. Anders kunnen ze hun bedrijf helemaal niet runnen. Dus die boeren zelf, die hebben de grootste prikkel om goed voor het milieu te zorgen. Ja. En daarbij hebben ze ook nog een impact op onze economie. We zijn een boerengemeenschap, daar kun je niet omheen. Dus dat is ook de werkelijkheid van vandaag. Harold, daar kun je niet omheen, dat is de werkelijkheid. Nou, kijk, ik denk dat we weer opnieuw naar onszelf moeten gaan kijken. Als je ziet dat wij een truitje bestellen ergens in Engeland en dat met dat vliegtuig hier naartoe laten komen, je moet een bus voor gaan rijden,
soms bewust 2 keer in de straat terugkomen om 2 pakketjes af te leveren. Ik denk dat wij eens na moeten gaan denken waar wij eigenlijk zelf mee bezig zijn. En kunnen jullie daar als lokale overheid ook echt iets in gaan betekenen? Nou, en wat dan? Je kunt dat stimuleren, je kunt dat op scholen de kinderen gaan uitleggen wat dat allemaal voor een en dan zul je als lokale overheid een bijdrage moeten doen. Ja, absoluut. Ik denk dat dat een stuk bewustwording, dat heel erg noodzakelijk is. Anne, hoe gaan jullie dat doen? Een stukje bewustwording? Bewustwording onder de inwoners. Ja, ik denk dat dat wel belangrijk is. Nou, ik denk, om heel eerlijk te zijn, als corona in mij iets heeft geleerd, is het om dankbaar te zijn voor je omgeving en wat er allemaal te koop is. En dat je juist de lokale ondernemer ook moet steunen. Dus als corona ons iets heeft gebracht, is het koop lokaal, koop in je eigen omgeving. Ja. Dus wat dat heeft het mij in ieder geval wel gebracht. Goed, maar ook corona heeft dus ook geleerd dat als je heel veel beesten bij elkaar brengt, dat ook risico's geeft. En daar wordt ook voor gewaarschuwd, hè, zoals er ook voor corona is gewaarschuwd. En er zijn ook waarschuwingen die er zijn. Dus het zijn van 2 kanten speelt het dan. Maar u geeft nu dan de corona, dus nee, maar dan de agrarische sector de schuld ik geef van geen schuld daar, alleen ook hier zijn er risico's verbonden aan het goede van corona was, daar ben ik het met je eens, koop lokaal. Maar ook wat we van corona geleerd hebben, dat we ook voorzichtig moeten zijn met grote groepen van dieren bij elkaar, want dat geeft ook risico's. Maar aan heel veel industrie zitten risico's. Zeker. En dat geldt ook voor de agrarische sector. Zeker. En daarom hebben zij boeken aan regels die ze na moeten leven om die risico's zo klein mogelijk te houden. Ik wil toch misschien wat gaan jullie doen aan duurzaamheid en waar zit het verschil tussen partijen en in het platteland? Want dat proberen we eigenlijk helder te krijgen. Of eigenlijk zeggen, nee jongens, zonnepanelen op de daken, wij burgers hebben nergens last van en geen windmolens hebben we geen geluid, geen biogassen, want daar hebben we verkeerde mest voor. Is dat eigenlijk de kern? Wij kunnen dus lokaal niet voldoende energie opwekken om ook onze energiedoelstellingen te halen. Nou, als we ons aansluiten bij dat Welsmeer, dat energielandgoed Welsmeer, dat wordt een megapark. Als wij daar ons bij kunnen aansluiten, dan hebben we onze doelen bereikt. En daarnaast denk ik dat het, nogmaals, herhaal ik het nog een keer, die bewustwording heel belangrijk is. Bewustwording, maar Welsmeer, is dat de oplossing? Dat vindt iedereen? Dus zit ook hier geen verschil tussen partijen, iedereen is daarmee eens? Nee. Ik hoor even een reactie uit de zaal. zaal. Ja, toch even van het publiek is dat... Want dat is niet in Venray. Hoor ik dat jou zeggen? Vertel, wie ben je? Ik zei dat is niet in Venray. Het is heel makkelijk om problematiek op een ander bordje neer te leggen als politieke partijen in Venray. Je moet zelf ook er een aandeel in... Wat verwacht je van hun? Wat verwacht je van die lijsttrekkers? Dat ze er eens goed over nadenken. Waarover dan? Wat moeten ze doen? Wat zou voor jou een aanbeveling kunnen zijn? Nou, ik denk geen windmolens, nee. Geen windmolens? Nee, absoluut niet. En ik denk biogas is ook niet de oplossing. Nee? Wat wel dan? Een stuk zonnepanelen, absoluut. Waar? Op daken, denk ik. Op daken. Oh ja, daar zijn we het over eens. Die hebben we toch allemaal genoeg? Maar waar nog meer? Zonnepanelen? Gaan we ook parken aanleggen? Nee, ja, er zal plaatsen, op een bepaalde manier kun je ook parken aanleggen. Je kunt ze, wat straks ook al gezegd, een stuk van de grond afhalen. Je kunt ze op parkeerplaatsen, je kunt op taluds van wegen. Er is plek genoeg, dat zie je in het noorden van het land ook. Waarom zou dat hier niet kunnen? Ja, dankjewel. Wim de Schrijver, grote parken, dit is overal mogelijk, horen we hier. Nou, grote parken, kijk, ik wil eerst even over dat grensoverschrijdende van de gemeente, want ik denk dat dit iets is wat je juist ook met buurgemeenten samen moet aanvaren. Juist omdat er in sommige gemeentes meer ruimtes of bijvoorbeeld geschiktere ruimtes zijn voor, denk aan windmolens. In Venray passen ze eigenlijk nergens, ook vanwege de vliegbasis bijvoorbeeld en andere redenen. Dus ja, kijk over die grens en ga die samenwerking aan om gezamenlijk, we zijn met regio's aan de lat, om die doelstellingen En nu even over die zonneparken. Hè? En die zonneparken, zet die in dan op een goede manier, bijvoorbeeld door dubbelgebruik. Je kunt een zonnepark regelen met de kippenuitloop eronder. Dan heb je efficiënt gebruik van je ruimte. Ja, efficiënt gebruik, Henk, daar ben je het ook voor? Nou, wij hebben tot nu toe altijd gezegd, wij sluiten geen enkele vorm van alternatieve energie uit. Nou ja, goed, uiteindelijk hebben we nu wel in Venray... Iets meer het licht staan, want je staat in het donker op de een of andere manier. Ik vind het wel fijn als ze je een beetje kunnen zien, toch? Ik ben zo bescheiden, dat is het probleem. Maar vertel, we hebben inmiddels wel vastgesteld dat windmolens, dat is dan bijna niet mogelijk in Venray. Nou. Maar zonneparken, dat sluiten we in ieder geval niet uit. Het enige probleem is nu wel dat we ze niet aan kunnen sluiten op het net. En dat is wel een groot probleem. En dat duurt nog een aantal jaren voordat daar weer ruimte op is. Maar ik ben het met die meneer eens om het zomaar
alleen maar naar Welsmeer toe te brengen, zeg ik, daar zit de oplossing voor Venray. Wij redden het hier in Venray niet alleen met zonnepanelen op de daken. We redden het niet alleen om energie te besparen. Laten we daarmee beginnen, maar dat is in ieder geval, we moeten verder denken. We moeten verder denken dan alleen die zonnedaken. We moeten ook... Uiteraard moet je gaan kijken naar alle mogelijke vormen die er zijn. En daar zijn specialisten voor om daar naar te kijken. Daar willen wij zeker ook naar kijken. Maar klinkt als zo mooi, hè? We gaan er naar kijken. We gaan kijken of het dan... Ik bedoel, je wilt toch iets? Je gelooft toch niet dat wij dat hier vanavond gaan oplossen? Nou, ik wil je handen bedoel. Ik kan me voorstellen dat je juist... Helaas kan dat niet. Goed. Maar ik denk dat een van de belangrijkste dingen nog steeds is... dat mensen zuiniger gaan omgaan met de energie. En daar kunnen we als gemeente wel in stimuleren. Ook de pakketten die ooit zijn samengesteld vorig jaar... voor duurzame energie. Help die inwoners. Laatste, Martin, kun jij nog als laatste even reageren? Wij staan ook op voor alternatieven van energieopwekking. Wat we wel gezegd hebben is geen zonneparken op landbouwgrond. Dan moet je op zijn minst al denken aan dubbelgebruik. Geen zonneparken, waarom niet trouwens? Waarom zou je dat niet willen? Waarom zou je onze dure landbouwgrond, die zoveel opbrengt, ook aan voedsel, zou je die gaan verspillen aan zonneparken? Zonneparken op een andere manier realiseren. Daar heb je niet alleen die landbouwgrond voor nodig. Dit nodigt me wel meteen uit om even naar je buurman te gaan. Want ik denk dat hij er anders over denkt. André, kort en bondig alsjeblieft. Ik had er al op gehoopt, ja. Want het is natuurlijk zo dat een maisveld, dat is gewoon veevoer. En daar kunnen we best wel een paar hectare van inleveren om daar stroom op te wacht, we kunnen wel een paar hectare inleveren, toch? Dus we gaan straks niet alleen ons voedsel aan dieren importeren, maar ook het mais daarvoor. Dat gaan we ook in deze regio niet meer produceren, begrijp ik. Nou, veruit het meeste veevoer, dat wordt al ingevoerd vanuit Zuid-Amerika. Maar we kunnen wel wat missen. We kunnen wel wat missen. Wat is jouw reactie erop dan? Nee, niet op landbouwgrond. Denk eens aan de CO2 die opgevangen wordt als zuurstof van gemaakt wordt. Harold? Nou, we hebben het steeds over opwekking gehad, bewustwording, maar ik denk dat het ook belangrijk is dat we eens na gaan denken, na gaan denken. Misschien moeten we iets... Toch weer denken, hè? Technologie voor opslag, dat is ook een ding. Hè? Dus we hebben heel veel groene stroom. Maar er gaat ook heel veel groene stroom verloren en die kun je opslaan. Dan pakken we het laatste vanuit de zaal. We moeten wel heel ver gooien. Wie had de vinger opgestoken? Die mevrouw. Ja, kijk, nou, ik ga proberen om jou te bereiken. Ik hoop dat het lukt. Kijk, nou, misschien dat er even geholpen kan worden. Kijk, dit is al gelukt. De telefoon is gevallen, maar verder is het wel gelukt. Is hij er? Super. Dank je wel. Kijk. Nou, ik ben van een CDA. Even, wie ben je? Ik ben Angelique Jansen, ik ben van het CDA en ik ondersteun de gedachtegoed van het CDA. Ja, dat natuurlijk kan. Dat kan je je voorstellen, toch? Dat is logisch. Zoals meer mensen hier inderdaad. Dat mag gezegd worden. Maar heel even Alex. Ik ben trots op onze boeren, maar wat ik niet hoor, is dat wij als Venray ook economische groei willen realiseren. En waarom gaan wij niet benadrukken dat wij start-ups hier willen halen die op het gebied van innovatieve opwekking van alternatieve energie hier gehuisvest kunnen worden, die hier grond vinden, waar wij ervoor zorgen dat er hier ook pilots gedraaid kunnen worden. En dat meer experimenteren hoor ik jou zeggen. Absoluut. En tegelijkertijd bewustwording van de burgers. Ik vind het echt godsgeklaagd dat er nog gestookt mag worden met houtkachels. Maar dit is misschien niet voor de gemeente, maar er zitten misschien veel mensen hier met een houtkachel. Wie vindt er dat we moeten stoppen als gemeente met het verbieden van houtstook? We hebben daar toevallig vorig jaar een motie over aangenomen, door ons opgesteld samen met Venray Lokaal. Dat dus niet de bedoeling is, dat dat dus in periodes niet kan, omdat dat inderdaad overlast geeft voor mensen. Dus dit is niks nieuws. Dus daar gaan we mee stoppen? Nou, dat laat ik zo zeggen. Je hebt niet de macht om het te laten stoppen, maar ze mogen het niet zodanig doen dat het overlast veroorzaakt. En daarmee is er heel veel... En waren alle fracties daarmee eens? Gewoon geprobeerd te krijgen. Hebben we nog eentje die het daar niet mee eens is? Nee, dus ook als je een open haard wil laten stoken, maakt niet uit op wie je kiest. Misschien wel een mooi bruggetje naar het volgende thema. Mag ik heel even toch nog even een opmerking. We hadden het even over die dierziektes. In het algemeen geldt, als je monocultures hebt, en dat geldt zowel voor planten, denk aan de buxusmot en aan de processierups en dat soort dingen, en ook aan dieren, als er veel van één soort bij elkaar zit, dan krijg je ziektes. Dus dat moet je zien te voorkomen, dat is over de hele linie. Oké, daar ligt een belangrijke zaak is. Theo, dankjewel. Arnold, we gaan Wij door. gaan, wat we in ieder geval zien, er is heel veel eensgezindheid. Wacht, even eentje terug nog, want we hebben nog iets anders te doen. Hè? Oh, excuses, ja, je hebt gelijk.
We gaan nog twee pitches. Heel goed. We hebben nog 2 pitches namelijk. 2 mensen die nog een pitch gaan verzorgen. En de eerste die ik ga uitnodigen om zijn Minute of Fame hier op de stip uit te voeren, zeg maar, is inderdaad Harold Stevens. Harold, namens Venray Lokaal mag ik jou vragen om hier naar voren te komen. Ja. Wil je een standaard erbij, Harold? Kijk, gaan we het gewoon regelen. Alsjeblieft. Gewoon erin. Ja, als het goed is. Top. Ik zou zeggen, Harold, teken erbij. Ja. Venray Lokaal is ontstaan door het samengaan van 2 lokale politieke partijen. En in dat samengaan, daar zit de grote kracht. Dat zit in ons bloed. De verbinding maken met de ander. Het is onze missie om inwoners en de politiek met elkaar te verbinden. En dat doen we door met de mensen in contact te treden, met ze te praten en wat ze teruggeven mee te nemen in ons programma. Ons programma is gebaseerd op 5 pijlers. We maken Venray mooier en veiliger. Iedereen mag zijn wie die wil zijn. Venray moet nog aantrekkelijker worden voor jong en oud. Duurzaamheid is de standaard en dat doen we samen. En de politiek die moet betrouwbaar, dichtbij en transparant zijn. Venray Lokaal heeft een groot, warm, verbindend hart. En vanuit dat hart dragen wij ons partijprogramma uit. Mag ik een applaus voor Harold Stevens, dames en heren. Dankjewel. Je mag je microfoon meenemen, Harold. Goed, gaan we nu naar het laatste thema. Bestuurlijke vernieuwing. Nee. Hey, Arnold, je gaat wel snel, jongen. Je bent, ik zit zo op de tijd van potverdikkie. Maar ik heb het gelijk. We gaan naar een volgende pitch. En die is van, ja, hier staat al klaar, Theo. Theo Zegers van D66. Ik was de laatste, dus er was niet zo'n keus meer. Hè? Ik ben Theo Zegers. Ik wil voor D66 in de gemeenteraad gekozen worden. Ik denk daar een goede bijdrage te kunnen leveren voor alle inwoners van Venray. Dus ook voor jou, voor jullie. Van D66 mag je dit verwachten. Iedereen krijgt de ruimte om zelf de manier van leven te bepalen. We hebben aandacht voor mensen die er moeite mee hebben, want als er hulp nodig is, willen we dat geven. Dat kan gaan over gezondheid, over onderwijs, les krijgen, maar ook over geld, als dat een keer nodig is. D66 wil zorgen voor een gezonde omgeving met te leven. Dan willen we veel groen bij jullie woningen. Daarom ook gezonde lucht, want dat valt in Venray nog wel tegen. D66 wil ook goed werk voor jullie en een goed huis dat te betalen is. En dat is ook een flinke wij, want er is een groot tekort. Maar we gaan ons stinkende best doen om dat voor elkaar te krijgen. D66 Venray wil het goede kiezen voor Venray en haar Venraynaren. Zeker ook voor jou. Kies dus voor D66, lijst 4. Potverdorie, 60 seconden! Applaus voor jou, Theo. Fantastisch. Goed, Tom, mag ik nou eindelijk? En nu mag jij. Ja, gelukkig. Zeker te weten. Take it away. Nou, wat we in ieder geval zien is er heel veel eensgezindheid binnen alle partijen. En dan komen we bij het laatste stukje bestuurlijke vernieuwing. Vorig jaar mei, juni was de Venrays politiek in crisis. Het CDA maakt sindsdien geen deel meer uit van de coalitie. De overige raadsfracties zijn met elkaar een samenwerkingsverband aangegaan om de laatste 1,5 jaar van deze periode Venray te besturen. Als we het overdrachtsdocument van het huidige college goed hebben begrepen, dan kenmerkt het besturen in de laatste 1,5 jaar zich door meer samenwerking en afstemming met de raad. En dat is kennelijk heel goed bevallen, want het credo luidt nu: samen kunnen we alles aan. Van een afstand zien wij in ieder geval dat de bestuurlijke crisis 7 partijen, van links tot rechts, geen natuurlijke partners bij elkaar hebben gebracht en dat afstemming, juist vanwege die verschillen, waarschijnlijk erg noodzakelijk is. Waar in het verleden de coalitie kon bogen op zijn meerderheid in de raad, zal nu voor ieder raadsvoorstel afgestemd moeten worden met de hele raad en zal er sprake zijn van een wisselende meerderheden. De stelling. De stelling, en we hebben hem hier al update genoemd, hè? Voor bestuurlijke vernieuwing is samenwerking van alle 8 partijen in het college noodzakelijk. Dat is de stelling. Is samenwerking van alle 8 partijen noodzakelijk om inderdaad bestuurlijke vernieuwing goed te laten slagen. En ook hiervoor gaan 3 lijsttrekkers hun inleiding verzorgen. En als eerste mag ik Anne-Thiele vragen om haar betoog te houden. Dankjewel, Tom. Het CDA is het oneens met deze stelling.
Dat er een raadsprogramma komt aan het begin van de komende periode om op thema's te kijken waar we het alle 8 over eens zijn. Zoals bijvoorbeeld woningbouw, waar we het vanavond over hebben gehad. Daar zijn wij voorstander van, dat we samen in ieder geval die stip op die horizon zetten. Maar in een collegeprogramma, in een coalitie, wordt er meer van ons verwacht. Daarin wordt verwacht dat we knopen doorhakken. En als we denken dat we dat met alle 8 kunnen, dan krijgen we vlees nog vis. Dan krijgen we geen duidelijke knopen, dan krijgen we geen duidelijke richting. Voor het CDA is bestuurlijke vernieuwing vooral hoe gaan we met elkaar om. Hebben we vertrouwen en respect naar elkaar. Dat is volgens ons de kracht van bestuurlijke vernieuwing. Wat een hot item is geworden, wat bestuurscultuur, noem maar op. Voor ons gaat het gewoon om fatsoen. Anne Thiele, dames en heren. Dankjewel. En keurig binnen de minuut. Ik wil vragen of de regie inderdaad de minuut weer klaarzet. Want de volgende die hier zijn betoog mag doen is Martin Leders van Samenwerking Venray. Martin. Het antwoord is een volmondig ja. Want de kern van bestuurlijke vernieuwing is juist dat het gaat om een samenwerking tussen alle politieke partijen. Dat we afstappen van het traditionele denken in coalitie en oppositie. Tussen zij en wij. En dat kan alleen als je er samen de schouders onder zet. Bestuurlijke vernieuwing is ook een sfeer en een gevoel van we doen het samen. Om op die manier ook het vertrouwen van burgers in de politiek te vergroten. Wij moeten laten zien dat het niet draait om macht of wie de grootste is, maar om het zoeken naar wat partijen verbindt. Bestuurlijke vernieuwing is voor een deel al ingezet door de samenwerkingsakkoord van 7 partijen, waarin ook ruimte is om een afwijkend standpunt in te hebben. Bestuurlijke vernieuwing begint wat ons betreft ook direct na de verkiezingen, waarin niet langer de grootste partij bepaalt met wie zij gaan samenwerken, waarin we met elkaar een onafhankelijke informateur gaan benoemen, om te kijken of we met z'n allen kunnen komen tot een samenwerkingsverband met alle partijen. Top. Want het is niet voor niets dat de titel van onze campagne is Samen kan het anders. Dankjewel. Martin Leders, Samenwerking Venray, dames en heren. En als laatste toch degene die met een nieuwe partij hier gestart is, zeg maar. GroenLinks, André van Maarschalk-Waard. Het woord is aan jou. Ja, we zijn per definitie al een stukje bestuurlijke vernieuwing gedaan. Allereerst zullen we ons eens even af moeten vragen wat bestuurlijke vernieuwing nou eigenlijk is. Want het zou net zo goed de naam van een nieuw wasmiddel kunnen zijn. We moeten het hebben over integriteit, over transparantie en over zelfreflectie. Bestuurlijke vernieuwing is niet afhankelijk van de samenwerking tussen alle partijen. De vraag is in hoeverre de partijen in staat zijn om kritisch naar zichzelf te kijken en publieke dienstbaarheid los te kunnen koppelen van eigen belangen. Want dat is waar het op dit moment aan schort. En dit heeft er ook voor gezorgd dat het vertrouwen in de huidige politiek volledig verdwenen is. Voor bestuurlijke vernieuwing is een meerderheid in de Raad nodig die bereid is om het anders te willen gaan doen. Top, applaus voor jou. Begin ik toch even bij jou, André, want wat is anders doen? Ja, er zijn natuurlijk wat aanleidingen geweest waardoor er mensen opgestapt zijn. En ik denk dat dat al een goed begin is om daar anders mee om te gaan. Meer transparantie, integer met dingen omgaan. Maar wat betekent dat in de praktijk? Wat is dat dan? Ja. Anders doen is iets concreets in de praktijk ten uitvoering. Ja, wat betekent dat? Daar zal ik een heel concreet voorbeeld noemen. Een wethouder die in Venray zich met grondzaken bezighoudt. Ja, ik denk dat hij voorzichtiger om zou moeten gaan met zijn eigen grondzaken. Dat past niet. Dat past niet. Ik zie dat jij al een hand of de microfoon oppakt. Jij wil reageren? Tuurlijk, met alle respect. Meneer van Maarschalk-Waard is er niet bij geweest, ook niet de afgelopen jaren, toen hij er gewoon heel transparant mee om is gegaan. Iedereen wist dat die wethouder, dat die eigen gronden had, dat was voor niemand nooit een geheim. Dus laten we, als we gaan terugkijken, wij kijken trouwens liever vooruit, maar als we gaan terugkijken, dan ook daar eerlijk met elkaar over. Nee, het gaat over doen. Dat was de vraag die ik stelde. Hoe gaan we het anders doen? Hoe gaan we het anders vormgeven? Dat was de vraag die ik hem ook stelde. En daar geeft hij zijn antwoord en zijn visie natuurlijk. Martin Leders? Ja, ik wilde daarop reageren. Meneer van der Maarschalk-Waard was misschien niet bij, maar mag best een mening hebben. We hadden natuurlijk in de zijlijn, dan kon ons goed volgen wat wij ervan vonden. Overigens gaat het niet alleen over een wethouder wel of niet. Het gaat over meer zaken. Het gaat ook over meneer, hoe gaan we in een raad met elkaar om? Hoe komen we tot raadsbesluiten? En is het dan zo erg dat een college niet op voorhand kan rekenen op een raadsmeerderheid, maar dat ze met elkaar het debat aan moeten en op die manier komen tot goede keuzes? Want volgens mij hebben we zelfs ook in de afgelopen maanden met de samenwerkingsovereenkomst prima keuzes gemaakt in deze raad.
Dat gaat nu beter. CDA dat gaat nu beter, Martin. Dat gaat wat betreft veel beter. Wat gaat er nu anders dan? Er is ruimte voor een eigen mening. Het is niet meer aan de voorkant dichtgetimmerd vanuit een coalitieakkoord die zeiden van je zult en je moet meegaan. Dat gebeurde in het verleden heel vaak. Het is nu inderdaad met elkaar kijken, hoe ziet die meerderheid eruit? En daarbinnen mag je best een afwijkende mening hebben. Martin, mag ik even een vraag stellen? Stel, jullie hebben dadelijk een fantastische campagne gedraaid. Jullie krijgen 10 raadzetels. Dat doe ik zo. 11. Wat betekent, geldt dan nog steeds dat jij alle andere partijen uitnodigt? We gaan weer met elkaar in de raad zitten. Ja, daar mag je mij aan houden. En ook als we 14 zetels zouden halen. Mag ik een vraag stellen aan de heer Leenders? Want ik vind dat heel nobel van u, oprecht. Hoe ziet zo'n college volgens u er dan uit? Wie zit er daarin? Zoals u nu zou kijken naar een college, dan zitten mensen in die gedragen worden door meerdere partijen. Had u het een aantal jaren voor mogelijk gehouden dat uw collega die ter rechterzijde van u staat in zou stemmen met een VVD'er als wethouder in Venray? Deze mevrouw is overigens door alle partijen in het samenwerkingsakkoord voorgedragen. Dus waarom zal een wethouder per se van mijn partij moeten zijn? Ik kan toch ook prima instemmen met een wethouder die werkt op een programma, een wethouder die een bestuurder is in plaats van een politicus. Eerst even Jan Hendricks. Ja, als de linksbuiten van... je mag iets naar voren komen. Ook steeds wel een beetje in de donkerte. Maar weet je wat, Joost, schuif die tafel een beetje naar voren, dat is geen probleem. Kom hier. Kijk eens, kom maar in de spot staan, Jan. Dat regelen we meteen. Als de linksbuiten van de gemeenteraad van Venray. Wij waren 8 jaar geleden de tweede partij van Venray. En 4 jaar geleden waren we de derde partij van Venray. En beide keren zijn we 2 keer netjes op de koffie mogen komen met een koekje erbij. En dat was het dan. Want er werd niet van ons verwacht dat wij mee gingen besturen. Wij kregen daar geen kans voor. We hebben beide keren gezegd, wij willen dat wel. Nu, in het samenwerkingsakkoord, heb ik gekozen voor een VVD-wethouder. Nou, is dat erg? Nee. Het gaat erom dat de wethouders besturen. Ze moeten kunnen besturen. En zij moeten uit gaan voeren wat wij als politiek willen. En in het samenwerkingsakkoord heb ik als SP al meer kunnen bereiken als in welke coalitiebesprekingen dan ook. Ik kom toch even bij de VVD inderdaad. Want, ik kom wel een paar keer voorbij, VVD-wethouder. Jullie waren het met z'n allen over eens. Hoe was het om voor de VVD nu inderdaad met zoveel partijen samen deze stap te zetten? Ja, kijk, de stap die bevalt. Hè. Ik bedoel, er wordt goed over, dus daar ben ik het mee eens. Wat bevalt eraan? Wat bevalt aan de samenwerking is goed, dus dat onderschrijf ik. Maar ik kijk wel heel anders tegen bestuurlijke vernieuwing aan dan al mijn voorgangers. Dus daar wil ik graag op ingaan. Ja, ga er zeker op in. Want bestuurlijke vernieuwing voor mij, dat speelt zich helemaal niet af binnen de muren van het gemeentehuis. Maar dat speelt zich af bij de inwoners. Meer naar buiten. We moeten minder in die achterkamertjes hebben, want dat gebeurt nu eigenlijk ook alweer ongemerkt links van mij tussen het gebeurt alweer. Het gebeurt alweer op dit moment. Ja? Terwijl we eigenlijk met de inwoners in gesprek moeten gaan. Direct ook straks, nu voor de verkiezingen uiteraard om stemmen te winnen, maar ook na de verkiezingen. Als we weer met elkaar inderdaad in een nieuwe constellatie. Hoe ziet dat eruit? Hoe ziet het eruit om inderdaad naar buiten te gaan, om dat gesprek met die inwoners aan te gaan? Ze direct vanaf dag 1 meenemen van wat gebeurt er nu eigenlijk. Duidelijk laten zien waar zijn ze mee bezig, wat voor afspraken worden er gemaakt. Inderdaad helemaal transparant, zodat ze vanaf het begin weten wat speelt er zich nou af. Gebeurde dat voorheen niet? Ik denk veel minder. Absoluut. Ja. Waar zien wij als burgers dan het grote verschil? Moeten we dan beter op de Pelemaas leven? Of we krijgen mensen bij ons aan de voordeur? Ik denk echt, want terecht is al een aantal keer gezegd, het vertrouwen in die politiek is heel erg laag. 1 op de 2 mensen gaan niet stemmen in Venray. Dat is gewoon omdat ze het of niet interesseert, of omdat er niks tussen zit. Die mensen daar moet je wat mee doen met dat signaal. Die moet je dus vanaf het begin meenemen, voordat je ergens aan begint. Samenwerken met de inwoners, Henk. Ik kan me voorstellen dat ook het koren op jouw molen is. Ja. Op jullie molen als PvdA. Ja, dat doen we dus ook al heel erg veel. Dat doen jullie al veel. Maar nou, niet alleen als Partij van de Arbeid. Hè. Nee, maar hoe ga je dat even partijen die hier zo staan. Ik heb vorig jaar eens gekeken wat we nou allemaal doen en op jaarbasis. Dan hebben we het over zo'n 200 bijeenkomsten per jaar. En dan is minstens de helft van met mensen die het aangaat. Dus als we het hebben over
Noem maar eventjes dat er ergens wat aangelegd moet worden, een reconstructie of zo. Dan ga je erover in gesprek. Dan ga je erover in gesprek en dat doen we meestal met altijd wel vertegenwoordigers van alle partijen, niet altijd, maar dat doen we dus al. Maar ik ben het met je eens, dat moet ook gebeuren en dat gebeurt ook steeds meer. En het moet, en dat vind ik heel belangrijk, het moet in ieder geval heel erg transparant zijn. Iedereen moet weten hoe het proces verloopt en wanneer ze daarop in kunnen. Maar mag ik dan, als we kijken naar de huidige 8 politieke partijen. CDA zegt, wij zien ons heil in een coalitie. Begrijp ik goed dat andere 6 of 7, even de nieuwe erbij, dat die zeggen nee, we gaan in principe voor de brede coalitie waarin CDA wordt uitgenodigd. Ik hoor nee. Gaan we niet voor de brede coalitie, wordt CDA niet uitgenodigd? We gaan voor een samenwerking waarbij alle partijen die in die lijn die ingezet is mee willen gaan, dat die daarin mee gaan doen. Dat is de insteek die we... Dus eigenlijk wat Anne net zegt van wij geloven daar niet in, dan doe je niet mee. Is dat, begrijp ik dat goed? Dat is al zwart-wit gezegd op dit moment, maar daar moeten we samen gaan eens over hebben inderdaad. En wie is samen? Wie is samen? De partijen samen. Allemaal, alle 8 partijen. Uiteraard, we gaan samen op pad. En dan kijken we wel of men zich kan vinden in de insteek die gekozen wordt. En als mensen dat niet in kunnen vinden, dan doen ze niet mee. Kunnen ze wel in vinden, dan kunnen ze mee. Uiteraard gaan Martin en dan komen bij Anne. Ja, inderdaad. Het is niet de coalitie wat ons betreft, maar inderdaad de samenwerking. En die heb ik het liefste met alle partijen die in de raad vertegenwoordigd zijn. Dan zal ik me stinkende best voor doen om ook een partij die eventueel twijfelt, om die over de streep te trekken om te zeggen, ik kan toch wel met ons meedoen. Anne, een uitnodiging van Martin. Ja, het is eigenlijk een verkapte coalitie, want doe je met ons mee of niet? Oh, daar gaat het zelfs wel om. Doe je met ons mee of niet? En wij zijn voor samen, wij zijn ook voor samen in de raadzaal ook gewoon met fatsoen, met respect met elkaar een debat te voeren. En wij geloven er ook in dat er juist een gezonde oppositie nodig is, ook om zeg maar ook het college noem maar op ook mee te controleren. Wat ons nog meer principieel toch wel steekt, meneer Leenders noemt dit als voorbeeld, het samenwerkingsverband. Wat ons steekt is dat 3 van de 4 huidige collegeleden niet uit Venray komen, zijn ingevlogen van buiten. En een stad als Venray met 43.000 inwoners, dan hebben wij toch wel eigen mensen die lokaal weten wat er allemaal moet gebeuren, in plaats van dat we mensen buiten Venray laten binnenvliegen om ons te vertellen wat er beter kan. Theo. Ja, goed met elkaar omgaan, dat is overal te doen. Hè. Dat is niet specifiek in de raadzaal, heeft niks met vernieuwing te maken. Maar we geven wel het voorbeeld. Maar ik vind het heel vervelend dat je zegt dat de 3 wethouders, dat het dan 2 buiten Venray zijn. Je weet hoe dat ontstaan is, dat niet zou moeten kunnen in Venray. Je hebt een periode waarin je een invulling moet geven en dan moet je die mensen pakken die op dat moment geschikt zijn, die dat in kunnen vullen en waar inderdaad het vertrouwen in is. En dan heb je een relatief kleine vijver in te vissen. En dan ga je mensen die kwalitatief heel goed zijn en die het ook bewezen hebben. Ik denk dat je daar niet te min over mag doen. Martin. Ja, volgens mij is mevrouw Thiele destijds bij het CDA, of althans uw partij ook zelfs ingestemd met de wethouder van buiten. Maar achteraf nu over te mopperen vind ik een beetje goedkoop. Wat ik heel jammer vind is dat we een wethouder hadden uit Venray die gewoon vertrok, die het mes in het varken liet steken. Die hebben we niet weggestuurd, die had kunnen blijven. En u ging, en dan lossen wij het op en dan krijgen we het verwijt, ze komt van buiten, een beetje goedkoop. Mag ik daar? Om daar toch maar over te beginnen, ik ben opgestapt. En waarom? Toen ik de politiek in ging, heb ik mezelf 1 ding voorgenomen. Blijf bij jezelf. Blijf bij je eigen principes. Blijf bij je eigen normen en waarden. En op dat moment was er een samenwerking tussen 3 partijen waarin ook ik geen vertrouwen meer had. Ook niet hoe er met onze partij werd omgegaan en is omgegaan. En dat was voor mij, ik ben niet plusjegeil, sorry voor het woord. Dan zeg ik, dan is voor mij nu het moment om een stap terug te zetten. En dat heb ik gedaan. En ik heb die tijd gebruikt om te bouwen aan een nieuw CDA. En we staan er weer. En daar zijn we trots op. Ik kom toch even terug bij jou. Want je krijgt hier wel de mogelijkheid. En die open handschoen ligt hier op tafel. Om toch te kijken wat er mogelijk is in samenwerking. Hoe sta je er tegenover? Mijn eerste zin bij de stelling was ook
dat wij ook vinden dat er een raadsprogramma moet komen waarin samen stip op de horizon wordt gezet, waarin we het in ieder geval samen al over eens zijn. Ja. En in de eerste ronde hadden we het met z'n allen ook over woningbouw en ook over de urgentie van verduurzaming. Daar heb ik best wel ons eensgezind horen praten. Daarin kun je zeker samen optrekken, maar er zijn ook thema's, waaronder bijvoorbeeld het tweede thema wat we hier vanavond behandeld hebben, waar je wel met z'n allen gewoon bij elkaar moet gaan zitten en een lijn in moet zien te vinden. Ja, maar ik kom toch even dat het thema is bestuurlijke vernieuwing. Het thema gaat over dat we het met elkaar, en dat zijn we het allemaal zo over eens, we gaan het anders doen. Zeg maar. We gaan concrete andere dingen. Wat betekent dat dan voor jou? Dan kun je dat misschien heel specifiek en concreter maken, hoe je die bestuurlijke vernieuwing voor je ziet.